Als ik even de laatste tussenstand oplees, dan staat op dit stuit het scootje van Heerenveen op het eerste plak. 39,9. Vlak daarachter Grauw, 41,8. En vlak daar weer achter het scootje van Akkerum, 43,6. Ja, dat zou dat het podium wezen op dit stuit. Maar via het net, het scootje van de Lemmer, 44 punten. Dat is maar 14 biegelings achter Akkerum. En daar weer vlak achter, nummer 5, Ljouwert, 45,7, is echt nog altijd kandidaat voor het podium. Bij Orenwudden, er zal hier Joert een protte duidelijk worden matten. En het kan in deze wedstrijd wel eens geregeld voorkomen dat we een nieuwe virtuele kampioen krijgen. Nou, wij zullen bezieken dat mijn Australië hier voor jou zo goed mogelijk in de gaten te houden. We gaan natuurlijk onze vaste analist en co-commentator Elke Dijkstra. En we krijgen het type van de man die hier al vaker als kampioen roenzield had. Namelijk Douwe Visser van de Snitserpannen. Wij beloven hem dat we heel goed in de gaten houden zullen wat je bad op de Snitsermar. Want, ja, laten we eerlijk wezen, Douwe, hebben we het vaker zo spannend meemaken, een kampioenschap? Nee, dit is echt uniek. En ik ben heel eerlijk wezen, toen ik zelf nog skipper was, dan hoopte ik altijd dat ik in de hele huizen al kampioen was. Of in de Lemmer, want dan hier een prachtige tussenwedstrijd waar geen druk meer op zit. En dat is voor u altijd echt heel speciaal natuurlijk als het en kandidaat is en in tussenwedstrijd varen. Het hele sponsorgebeuren en het publiek en de fans zitten hier op de wal, dus het joegt toch altijd wel wat extra kriebels in de buk. Dus ik ben altijd wel blij dat het eens een keer voorkwam dat we in Lemmer kampioen winnen. Maar dit is natuurlijk voor u als juggers en als mij belevers is dit natuurlijk volle mooi. Laten we eerlijk zijn. Er zijn nog allerlei kandidaten en dat zal zich ik vertalen in een beeld wat we straks krijgen in de wedstrijd. Iedereen die met op elkaar pasje. En niet kan elkaar vrijleiden. Ondertussen is het 10 minuten schattelijk niet leuk voor Ja, ik weet net dat soms rent er nog het beeld terug in, hè, maar... Nou, dan krijgen we dadelijk wel even duidelijker te zien. Want we moeten even één ding net vergeten voordat we verder beginnen. Ik ga net neemt bij de favorieten. Jenne Woord, wils die juist nog in de top 3 ziet. Want, Elke, er waren juist er 3 protesten. Ja, En Jenne Woord kwam er net goed uit, hè? Nee, nou, ik liep me eerst even zeggen dat we inderdaad het 10 minuten schat hebben. Dus ben om het inzielen. Jenne Woord verleer het protest. Nou, maar het weer er ik al aardig duidelijk in. En de jury, nou ja, die had natuurlijk net mooi lusterd, maar die had zijn eigen oordeel veld. En ja, daardoor kreeg Jenne Woord de maximale punten. Ze ben nog in een hoger beroep gegaan. Daar had ze ik vrij vlot uitspraak. Die dus van de mooie hadden ze dat ja, net ontvankelijk verklaard is of dat dat alwezen is. Dus Jenne Woord juist de maximale punten. Akkerum, daar steende, is de wedstrijd verlitten toch Tadwan van Oren, dus boeten eigen schuld om. Die hier een verwoende man aan boord en daar toch krijgen ze nou correct als het vinden, Joet, een gemiddelde van de wedstrijden. En ja, ik ga een mooi Excel-programma even maken. Ik hoop dat het volhoudt en dat het klopt, want mensen die mij kennen zullen weten dat ik net zo goed rekenen ken. Dus, maar de hoop dat de computer dat goed doet. Want ja, dan maakt iedere keer maar die gemiddelde. Nou, dat is hartstikke ingewikkeld. No? Ja, dan ben dit dus in feite van juster de grote verliezers. Gerhard Pietersma en Jenne Woord. Want op dit stuit stiert hij op het 6e plak in het klassement. 10 punten achter op het Heerenveen. En dus concentreren we ons vooral op die eerste 5. Heerenveen, Grauw, Akkerum, die het nou 1, 2, 3 binnen. Maar ook de Lemmer en Ljouwert. Want hoe komen die hier uit de start? Hoe komen ze uit bij die eerste bovenste tonnen? En sinds gisteren weten we dat die tweede tonnen, die onderste tonnen, echt heel belangrijk wijzen kan. Dan hopen we in elk geval een beetje duidelijk te krijgen hoe de verhoudingen lezen. En Douwe, hoe ga je zijn wedstrijd in? Want iedereen die zei het altijd van ja, gewoon, want dit of dat. Maar ik zei ze altijd, als je dat uitspreekt, dan doe je al net meer gewoon. Dus, Nee, dat is inderdaad. Ja. Nou, dit soort wedstrijden die ben, als het er nog zo bottom gaat, die ben eigenlijk niet te hanteren. Dat is zo vreselijk spannend. Je moet jezelf een houding omzetten, want mensen die juggen naar je vlak om je heen en die maaien zielen. Je moet een bepaalde rust stralen en je moet ook maar niet te rustig worden, want dan ligt het nergens om te gaan. Dat is een heel thin lijntje.
Ja, waarop had je balanceren om het goed te doen, om de bemanning in een goede moed te krijgen en iedereen scherp te houden, maar niet te zenuwachtig en vooral jezelf niet zenuwachtig maatje. En ze hebben natuurlijk nou ik echt een handicap, voor u is dat wel prachtig. Meestal is het zo dat iemand en twee duidelijk binnen en die kunnen elkaar er in de gaten houden. Maar dit is voor geen enkele potentiële kandidaat het kampioenschap. Is dit echt te verdedigen op iemand, want je moet alles in de gaten houden. Ja. Dus dat jouwt hele leuke ontwikkeling denk ik straks. Wils wij even op de scutter letten. Bovenop de startkotter de 7 wolden. Die shit. En de bal gaat naar onderen. Nog 4 minuten voor de grande finale. Want zo hebben we het wel niet meer hier op de snitsen. Maar nog nooit zo spannend zou je douwen. Treffen we die bij de omstandigheden? Ja, het is heel mooi waar. Het is voor iedereen te zien. En er zit een redelijk constante bries. Dus wat ik altijd wel mooi vond als skipper zijn dat er verder met je dezelfde wien ongeveer is dat er in een wedstrijd is. En de kerst smijt al het wetter even op om te trimmen. Dan heb je een beetje zeker dat dat goed stiert. Dan heb je in ieder geval die zekerheid. Dat is in ieder geval wat. En dat is mooi voor de bemanning om dat te weten. En dan ging je toch al wel wat verster de wedstrijd in. Ja, als het smaai is 2 is en metjes is 5, ja, dan moet je steeds meer schakelen in dat traject voordat die wedstrijd losgaat. En dat jouwt een hoop argwage en dat kost een hoop energie. Dus dit is een hele mooie dag wat dat betreft. Qua opbouw van de wien. Baan H, zorgen we op de kotter. En dat jouwt omdat de wien een noordwest is. Dan hebben we de 2 heegste tonnen. Een bij de Geul, bij het Prinses Margriet kanaal. En een vlak voor het starteiland hier. Want het is wel weer op de snitsen. Maar deze wedstrijd wordt on snitsta rekenen. Dus varen de scootjes ik meer hier voor het starteiland. Dat is boei 2 die we daar gaan maken. En dan helemaal, ja, we draaien even mooi. Voor de duidelijkheid wel weer een zanglijst. En maar wel weer een zanglijst, ja. De commissie snits hier van de morgen even de skippers voor het lapje. Die zei we Sielejoert en Gate. En het bleef even heel stil in de zeel. En toen pas zei nee, ja, grapje. Ja. Maar de wien gewoon die stonken erin. Ja. Nou, ik heb je voorstellen. Sommigen verlangen daarna, sommigen helemaal niet. Dus Maar hij hier de Joert qua wien wel in kennen, nog net. ja, zeker. Ja. En waar zitten dan de favorieten ten opzichte van elkaar? Ja, ze zitten haast maximaal van u zo qua lengte. Daar is het Jereveen helemaal in de middenmoot. Grauw zit er net zo hele 4 achter. Akram vlakbij het Jereveen. Voor de goede orde, ze zijn nog net starten. Ze ziet je hun startpositie. Ja. Ja, de Wout had wat meer vrijheid om te draaien. Het is nou echt een kwestie om niet al te vier bij de lijn te rijden. Want het kan samen even een beetje aannemen of er de wiener weer uitzakje en dan komt het net bij die lijn. En als dan een flinke zucht krijgt, dan krijgt de neiging om bij die lijn bij te varen. Maar ja, dat het dan stilvalt, dan komt er nooit weer tussen. Dus dat is heel spannend. Die Winnie zoekt het ik wat op. Hè. Als het machine al bij elkaar is, dan best lekker rond inzien. Denkt, god, het waait aardig. En dan komt de machine al erop aan. En dan, ja, totdat je haast in je skip met elkaar farmen hier natuurlijk. Ja, in die start. Dus nergens een fris stukje wien. Het is allemaal verstoord. En het wappert alle kanten uit. Dan liet ze 2 minuutjes nog voor de mogelijk meest cruciale start van dit hele kampioenschap. En de spanning groeit. Wils er Grauw dan nog even een mooi vlaagje krijgt. Hè? Dat is juist dat hij er even krijgt even wat meer krijgt. Dan kan je soms samen tussen een vlaagje kan je soms samen in de problemen komen. Want dan klopt die berekening niet meer. Nee. Dan zorg ik dat ze de fok loslitten. Grauw gaat al oerstag. Die leidt al op bakboord. Nog 1 minuut 15 voor de start. Jenne Wout draait eronder. Die zie je elkaar wat op. Dan ben ik benijd dat we een te betierde start krijgen. Want ja, ze zijn natuurlijk wel gretig, Joert. Het zal wel bij de spanning van dit kampioenschap passen dat ze eens een keer te gretig binnen. Ja, dat je eigenlijk bij zijn apotheose. Ja. Alle ingrediënten moeten erin zitten. Maar het lijkt erop dat ze nog wel een aardig eindje onder de lijn zitten. Maar de track and trace is natuurlijk altijd even ietsje trager, de computerbeelden, maar wat je op de televisie zorgt.
Nog een hele minuut voor de start. Akrem leren. Daar zit het veen bij. Ja, daar zit het veen bij. Het is mooi zijn dat Janne Woord en Grauw die kiezen nadrukkelijk voor de benedenkant van de lijn. Die verwacht je daar het meeste profijt. Ja. En de andere beide kandidaten zitten echt heeg. Ja. Dus het is straks bij de eerste bovenste tonnen mooi te zien wie de goede keuze maken heeft. Nog 5 seconden. 4, 3, 2, 1 en daar weer het Schots. En het lijkt dat ze een goede start halen hier. We hebben geen signaal, we zien geen woorden. Dus ben we dan in één keer voort. En nu wordt het nieuwsgierig of Akrem en het Heerenveen de goede kant kiezen hebben. Of dat toch Grauw en misschien ook Janne Woord. In elk geval ben ze mooi vrij voort het Veen en Akrem. Daar zit ik een gatje onder. Ze glieden wat. Die hebben geen last van oren scootjes. Veen kan gelijk al een beetje hoger dan Akrem. En daar helemaal onderin. Ja, Akrem zit een beetje opsluiten. En Ljouwert en de Zuidwesthoeken. Ja, Ljouwert zit nog mooi, maar de Zuidwesthoeken zit echt achter alles. Je zullen we de potentiële noemers 4 en 5. De Lemmer en Ljouwert. Laten we die net uitvlakken. Die hoeven maar een paar posities naar voren te skarrelen en ze staan op het podium. Akrem, de Drachten, hoe sterk het en volgt het gelijk. Die wil je eruit klappen. Die wil een eigen koers. En dat shirt Heerenveen ik. Het Veen gaat gelijk mooi. Waar zit de wien? Op deze manier Noordwest. kan Heerenveen natuurlijk een groepje controleren. Ja. Want nog had er in elk geval 4 scootjes onder hem. Wat doet de Wiendouwer hier mooi in Noordwestbaan? We hebben weten dat hij aan die Zuidwest is, dat je daar naar de grote green altijd tamaten, maar bij Noordwest dan gaan we eerst naar de Gulta. Wat Ja, ik vind het zelf nooit zo duidelijk. Ik zoek gewoon eigenlijk de optie stuurboord voet en een bakboord op beton ook komen, Ja. want het is heel dwaarlijk met dit soort... Als het heel erg lang tegen bij de goal komt, dan zit wat een omjipte, dus dan kan je die zwart net goed gebruiken. Dus dat is een factor. Dat is moeilijk te zeggen. Het lijkt toch dat Grauw heel mooi voort is. Vind je wat jij er draait, maar Grauw laat een stuk hoger. Maar ik heb wel wat hoger dan de oren. Ja, de vlaagjes zijn heel verschillend. Dus het zaait nogal hier niks. Nee. Je moet waar de wien zit, daar moet je hem hebben. Seconden krijg ik op bakboord de lijn maar amper uitzielen. Dus dan zo zeggen ze dat de leefste skip hem straks door stuurboord de hoogste positie beklaaien. Ja. Maar ja, die winnen zag heen en weer. Het vinger zit nog, denk ik, wat opsluitend door de hele mannen. Die laat nog wat hoger. Die gaat Jood voor de dijprijs, hè? Ja. In mijn visie. Grauw rent nou ik mooier. Ja, die komt op gang. Ja, En die- Schumacher, ja, die had die toch ten opzichte van het vinger een stuk hoger, hè. Grauw mooi voort. Akrem, die had vrij snel die stuurboordslag maken. Maar die zit er net bij, Satasjen. Die zit nou bakboord achter alles del. Ja, dan is er wel een eindje naar de tonnen. Dan kun je nog heel wat Ja, barren en in hier de is het eerste beeld weer cruiserak. even heel oors, hè, als deze camerabeelden haast. Eerste krekt de grauwe de achterkant, de eerste vinger. En dan just het nou weer helemaal los. Ja. Dan is de afstand in lengte is dan toch wel vrij Is groot. dat toch weer vrij groot. Is het dan Drachten die hier... die zit natuurlijk volle verder voort. En ken het vinden. Wat voor god zit er maar de hele mannen? Ken hij daar verdelen? Dat is ook heel belangrijk. Als nou de achterste skipmachines van dit veld is, die lieken te krijgen besturen die nou weer wat leger. Ja, Krijg je de wien wat minder goed. ja. Wordt ze een of zo, die reageert daar al op, want die gaat al terug de wien. Hier hebben we wat beelden van de voorkant. Akrem achter alles del. Maar zie ik het nadrukkelijk de volledige vrije koers uit. Als we het dan toch over virtueel gaan voorlopig qua wedstrijd. Dan zei de track and trace dat Drachten voorlopig
het feest voorop leidt voor de hele mannen. Maar dan zou Heerenveen al op trial lezen. En de jouwer, fjouwer, grauw, 5. Het is al een keer nog wat voorbarig vanzelfs. Het is al een keer wat wij terugkrijgen van track en trace. En daar is de tonne met de gele pet al. Drachten is al in de buurt. Die maakt natuurlijk nog wel iets eindje terug, maar die gaat nou al oostdag. Zo Drachten je de wedstrijd winnen. Nou, het lijkt wel dat hij al een heel lang voor is, hè? Nou ja, laten we nou net speculeren voordat ze de eerste tonnen ronden. Hè? Maar Drachten komt hier in elk geval hartstikke mooi uit de start bij. Ja, en hij laat sowieso een bakboord. Ja. Dus ik al is een beetje kritisch met die Ja. orenskip, maar hij houdt het terug van de waai. Het Veen die kan net draaien helemaal. En die maakt nou ik achter Drachtendel, denk ik. Of is die al voor hem del? Ja, die is al... Nee, het Veen komt nog mooier uit. Maar kan het Veen de tonnen straks al aan? Ze in het voordeel. Maar het En Veen dan- had last van de hele mannen. Daar kan ze net om draaien. Nee, maar ze kunnen wel mij draaien. En zij lezen 4 voor op de rest van de concurrentie. En op deze positie is Heerenveen spekkeper naar het eerste rak. Dan moet de hele mannen wel draaien. Dat ze mij kennen en dan moet er geen skippen tussen kennen. Komt ik de jouwer. Maar het is net onverstandig om even wat meer rondte te nemen, denk ik. Nee, dat is heel handig. Ja. Want zie maar eens een keer hoe langzaam ze, zo stadig moet ik zeggen, hoe zo sterk in. Want kind Drachten de tonnen dan al aan. Daar is Grauw. Hoe komt die eruit bij de tonnen? Ja, het is te hopen dat Drachten nog heel Oeh. lekker. Draait Grauw me tussen. Ja, Grauw draait er me tussen. ja. Dan wordt het alweer os. Maar kan die de gong direct inhouden? In elk geval op die toestag. Drachten had je les van hem. Daar komt ik lang waar eronder. En kan die ertussen terug. Oeh. Maar het is toch weer spannend hier, hè? Ja, en je kent het Veen straks ik wel eens les van krijgen. Of kan die de correct onderdeel doeken? Want ja, het is natuurlijk een... De hele mannen wat van zijn lijn af ik het Terug lang waar. terug lang waar. Ja. In principe mag je dat zo net. Nee. Nee. En daar had ik het vingerles van. Want die Ja. zit daar nog weer achter. Grauw komt als eerste om de tonnen. En doet je hele goede zaken. Want daar is Jenne Woord ik al. En waar hebben het vinger nou? Zit die daar nog heel naar boppen? Die zit er heel naar boppen. Ja, die shut er toch een stuk als 4 skippen tussen komen. Jenne Woord. En het vinger. Bij elkaar in de buurt. En daar is Akram ook al. Jongens. Die toppers zitten bij elkaar in de buurt. Maar nou had Grauw weer de beste papieren op dit stuit. Dit is ik weer heel kritisch wat hier Ja. gebeurt met Kenkrijk al. Akram light vol op bakboord, Ja. dus hij maakt dit wel. Hij moet vol is en bestuurbaar. Nou, daar kan je van Ja. trekken op dit moment. Dus hij doet het goed. Even een voorlopige tussenstand. Grauw als eerste om het tonnen. Daarachter Langwar. De hele man op traaien. Drachten, Fjouwer, Jennewaard 5. Heerenveen, Zoon. De Jouwer 8. Akram. Nee, de Jouwer Zoon, Akram 8. En dan hebben we ja, eigenlijk de favorieten eigenlijk alle keer in de voorrijn. Alleen nog de Lemmer. Die zit Joert wat verder naar achteren. De Lemmer nou nog op het 4e plak in het klassement. Die zit Joert in de achterrijn. En dan kunnen we haast beginnen hè, met uw virtuele tussenstand. Ja, elke vooral los. Ja. Ik zit even te zien dat het wel klopt. Ik wil straks eerst even. Nou, in elk Want geval er is- kunnen we nou vaststellen dat op dit stuit Grauw op kampioenskoers leidt. Ja, dan met de 2 plakken tussen zitten tussen hem en Heerenveen volgens mij. Ja. Dat is, En dat hadden ze. Dat hebben ze duidelijk. Ja. En dan leidt Heerenveen op dit stuit maar die 6e positie op zilver. En Akram op brons. Want Ek Ljouwert krijgt als de Lemmer, dus nummer 4 en 5, lezen in de achterrijn.
Het gaat echt om Heerenveen en Grauw en Akkerum op dit stuit. Allereerst, daar hebben we het virtueel klassement al. Op dit stuit naar de eerste bovenste tonnen is dit de stand in het eindklassement. Even los van de punten. Als ze zo finishen, wordt dit de stand straks op het podium. Ja, en het weer toch een hele gewagen te starten als ik van Grauw. Hè? Want ze komen toch redelijk hoe stuurboord aan. Wat Heerenveen wat de veiligheid keers. Gong zij toch redelijk hoe stuurboord, maar ze wisten het gatje te vinden. Kwam ik, doordat ze natuurlijk mooi op de lijn en op gang starten binnen. Ja, dan doe je het natuurlijk heel goed. Als je op kampioenskoers en gelijk de eerste plak pakken. Ja, dit jouwt een stukje zekerheid. Hè? Dat, wat er nou weer gebeurt, hij laat vrij voor. Wat lukt de Juster krijgt niet. En nou krijg al. En nou krijgt toch die tegenstanders die het eerst bij die staan in het klassement. Die krijgt toch wat in de gaten houden. Lemmer en Ljouwerts, even in een loefduel. Ja. Sahil achterin. Je zoekt eigenlijk niet om beginnen. Daar zoek ik niet om beginnen. Nee. Ja, het eert al je wat rustig en gemoedelijk, maar neem van mij jongen dat het hier in de hond van de bemanning nog net het waar is lichtjes, maar mooi zielwaar. Jenne Woord en het Veen, de camphanen van Juster, lezen vlak bij elkaar. En ja, Heerenveen had natuurlijk nog alle mogelijkheden. Er moet in je skipje tussen. Hè? Ja, als ze dichterbij komen kennen, dat zal nou het streven worden. Hè? Om zo dicht mogelijk bij Grauw te komen. En dat kan nooit helemaal zonder risico's. Dus, want de skippen gaan alle gelijke hut. Dus je moet of oren slagen kiezen of een beetje gokken bij ton. Ja, en dan krijg ik het zelf nog een kwijtraadje. Dus dat is een heel moeilijk dilemma waar ze nou in zitten. Ik ben benieuwd hoe ze daarmee omgaan zullen. Ja. Dan had Heerenveen nog het geluk dat Akkerum weer achter hun zit. 2 posities. En Akkerum die maakt om Heerenveen te passeren, maar die 4 plakken voor hun zielen. Ja, precies. Dus ze kunnen zich wat permitteren, zeg maar. Ja. Zilver is redelijk wis. Ja. Maar ja, daar komen ze in het volk zelfs. Ik vermoed het niet. Als je zijn in die positie zit, dat je hier als eerste in het klassement aankomt, dan veelt het als verliezen als je dan als 12 wedstrijd eindigt. Dat is gewoon zo. Het is mooi als je 12 wedstrijd wordt, want dat wil je samen niet. Maar toch, als je als eerste hier komt, dan veelt het toch als verleden. Grauw als eerste om de onderste tonnen. Hij had correct als Juster geen last van scootjes om hem heen bij deze tonnenronding. Hierachter de hele mannen. Kan die staan horen. Dan is die een plakje op schoot. Daar, ja, Zwaha, Lemmer. Mooi een hele gewaagde slag ertussen. Kwam maar ging al hier goed. Mooi derde plakje. Ja, en hier wordt het al wat. Maar het is wel het Veen die Precairder. voorrang had op Jenne Wout. Maar Drachten zit er nog tussen. En wordt het hier weer spannend dan bij die onderste tonnen. En zit weer Heerenveen en Jenne Woord erbij. Ja, Jenne Woord die gooit het zwettel naar beneden om wat te remmen. Kijk eens zien. Ja. Heerenveen, ja, die zit heel dicht op Drachten. Dat kent de Jipte niet zien, Nee. maar dat is met net kijkers zeg maar. Nee, het Nee, valt het mooi. Hij valt. droomt er genoeg. Ja. Ja. Ja, risico. Jenne Woord die remt nou ik op tijd. Ja. Drachten, Fjouwer, Heerenveen, nou 5e. Maar dat is nog altijd te 4 achter Grauw om oorspraak te maken op de titel. En ze komen natuurlijk nou ik wat meer hele wien bij deze tonnen hoor. Juist kwamen ze terecht als het voor de wien hoor. Moesten nog in een gijpen. Ja, is veel al lastiger als dit. Nou Sjen, wat de tactiek is. Jenne Wout of Jet Veen die vaart hem haast terug in de wien. Even om orenskippen net die hichte maatje te laten. Jenne Wout gelijk hoe stag. En wat is nou de slag? Want het Veen wil natuurlijk net, maar Jenne Wout in de slag. Die willen nooit iets vaste skippen in de slag. Dat is de hele mannen en Langwaar en Drachten. Die matten ze nog voorbij.
Want ja, nou ik op... Oh, laten we Wordt hier het hier even... nog spannend? Wordt het hier nog spannend? Dan, Hoe komt dit? We zetten de tonnen er net bij. Daar is de tonnen. Ja, dit wordt zeker spannend. Huizen bezieken er maar tussen te krijgen. Ben ze boord aan boord? Ze zijn boord aan boord, Ja. maar dat weer buiten. dat Buiten was- het was cirkels. Dit wordt En- even een passen en meten En dat is- ronding. Want draaien scootjes tegelijk om diezelfde tonnen. Dat is heel krap. Het liep het een gatje. Hoe lossen ze het op? Ze zijn vrij van elkaar. En het kan alle gekrekt, zal ik het, hè? Ja, de stuurmanskunst. Keurig oplost. Dan hadden ze het geluk dat Lemmer ik net heger koer bij deze tonnen. Want anders wie Huizen waarschijnlijk heel de tonnen in de drukt. Ik denk dat de wien een beetje krompen is. Ja. Maar ik zeg, Grauw kreeg ik een beetje een rare manoeuvre maatje in een beeldje waar we kregen nog even zeggen. Ja. Ik denk dat de wien even draait, is dat daarom de meesten niet meer bij die tonnen komen kennen. Nou ja, dat Ja, kan is- echt nog invloed hebben zelfs, hè? ja, dan maken ze een bepaalde berekening en dan gaat de wien wat naar links in dit geval en dan komt ze niet meer. Ik zeg, Grauw is ik alweer weer omvallen op de oude boeg. Ja. En hele mannen die looien nog op die boeg. Ja. En nou, die is misschien nog net voor, maar die had wel... Maar Grauw had dus gelijk al even wat verdedigen. ja. En gelijk weer waarom. Ja, het is jongens, er is nog helemaal niks te zeggen van wat deze wedstrijd brengt. Want het lijkt het nou wel dat de hele mannen, ja, ze lezen wat leger. Maar wel wat verder vooruit. Is het nou verstandig om nou al te verdedigen? Ja, of hij zegt een winskifting en die draaide weer om. Dus Ja, heel lastig. Maar je moet vanuit dit moment met toch gewoon uit het veel te verdraaid en moet je gewoon proberen erboven te bloeien. Ja. Je kan het alles in de hand hebben, want de wind zakt het wat in. Hè, en dus het wordt skiftiger. Dus dat kan je eigenlijk niet regisseren. Maar ja, dat kan je zelf wel wel proberen er tussenin te zitten. Tussen de boeien en de tegenstander. Interessante ontwikkelingen dus in dit tweede cruiserak. We zien dus op een songlas. We zijn correct naar de onderkant west. De halve maan giet er achterlangs, maar nog maar correct meer. Zie je wel? Dus zak wat er die nou bij komt. En dat zit puur in die En windshift. Grauw gaat mee. Ja. zit ik al onder randen van, ja, de draait die wien haast in het oestag ging, lijkt het wel. Ja, hè? ja, en dan krijg je hem heel rommel deze kant. Ja. Ja. Het Jereveen daar in de achtervolging. Want die zal Tje, nog een de- paar plakjes opschoven matten. Ik ben een keel te fok. Ja. Maar die, Die kennen eigenlijk nog Furus, de draaien. Furus. De hele mannen die komt hier heel goed uit. Ja. vier stoten je het net als nummer 1. Ja. Ik had voor zijn. Ja, mag dat- er een keer uitkomen. Het moet ze wezen. Ja. Ja. Hij heeft echt een helderziende blik. De bemanning van Grauw. Ogenschijnlijk ontspannen, zeiden ze dan. Maar Een schijnbedrieg. Ja, dit is leuk. Dit is niet leuk. die wedstrijd Oeh. is nog lang net voorbij. Nee. Kom het dicht binnen mij, hè? Want hele mannen kennen Tonno en ik. Die zullen maar als eerste ronde. Ze moeten hem nou stuurboord ronde. Ja. Ja, en dan is in deze stand volgens mij ik de 0,9 of een 1 punt. Het zit zelfs op het ziende jood. Nog heel belangrijk. Ja. Ja, en Jereveen had er natuurlijk alle belang bij om zo voorlijk mogelijk te eindigen. Want dat wordt anders bij mij nog in het gemiddelde. En dan om nog maar eens even de reeks alle negatieve middelen. Hij leidt ik net meer vrij voor. Hè? Dus ik bedoel, het is de vrije wien is een beetje voort. Dat is jammer, hè? Want dat, Ja. voor Grauw, Ja. want dat spelen ze juist reek. Ja. En dan krijg je een hele hoor type wedstrijd. En als ze helemaal er nou net direct weer voorbij gaan, ja, dan is toch echt maar de helemaal in de strijd. Ja. Ja, en dat kost het je toch Ja. tijd en lengte. En dan krijgt een oor toch de kans om dichterbij te komen. Ja. Ja, want hier hast, ik al lezen ze heger, dan hast er altijd die wien die krult zo uit die zeilen waai. Ja. En daar hast er nog last van. En dan kan je straks in het verder wien en die eigen koers niet varen. Want als het voorbij wordt, dan is het omheen. Nou ja, dat kennen eigenlijk niet, want dan gaat hij helemaal naar mij omheen. Dus dan gaat meters omvaren en dan komen die assen sowieso dichterbij. Dus dan wordt het een stuk ingewikkelder. Nou Frederik, doe maar even jubilee bij deze tonnenronding van de hele man. Hè. Ik hoop dat ze het goed opschrijven. Hij hoort op radio. We draaien mij in de voorzissing, een scootjepool. En ik had de hele meunen, die had haast de hele kampioenschap neemt. Die had hun uitermate drukt. Maar no smiet ze alles eruit.
En Sivert aan mij, meidje. Ja, dat zij als eerste hier om die tweede bovenste tonnen komen. De hele mannen. Klaas Westerdijk op Ien. Voor de nummer 2 op dit stuit, Grauw. En dan wordt dit kampioenschap uitermate boeiend. Want Heerenveen zit je net Safir achter. Daar binnen de vensters al, de Gerben van Manen. Die hebben wij wat afstand naam van Jenne Wout. Maar hoe vier is het verschil met die voorste 2? Ja, van Jen, ja, het vind je. Jongens, die is wel Sjurs. even het. Drachten de zit er nog tussen. Ja, Drachten zit er nog tussen, maar die is de Zwan ik al voorbij. Dan zit er nog één skipje tussen Grauw en het Heerenveen. En dan mag je elke keer even rekenen. Ja, mijn computer die is alweer warm, Roen. Ik vertrouw straks op de virtuele tussenstand die we van Steven van der Bles van het track and trace team krijgen. Officieel is het verschil tussen Heerenveen en Grauw 1,9 punt. Er zit nou 1 scootje tussen. Virtueel zou Heerenveen dus op dit stuit op nummer 1 lezen. Qua kampioensklassement. Ja, even zien wat Jenne Wout nou doet, hoe dicht dat hij bij Heerenveen komt. Ja, Want ken die de boeien gewoon. Nee, die wordt even in een smarrige wienek zetten van Klein stuk leger, hè? En het vind je krijg ik een mooi gangje hier. Ja, nou is clear. Ja, nou daar is het. Dan meidje deze man er wel strijd van. Ja, hier de Brouwers in de achtervolging op Visser. Douwe Visser. Zit er weer van die toevalligheidjes, krijgt dat zuchtje wel of krijgt dat zuchtje net patiënt? Hoe gang het er nou in één keer krijgt? Dat is net... En Jordi Loften dus even. Ja, ik hou van Ziel, maar ik hoor ik van Loften. Prachtig plaatsje hier. Het ben bewegende schilderijen. En omdat Heerenveen hem heel goed krijgt Gerard die krijgt hem heel min. Dus die moet nou een bos die achter alles del. Ja. Lang waar. Nou op 5. Nog altijd heel goed natuurlijk van Jaap Zwaga. En de Jouwer komt daar weer hoe heen. Ja. En ik daar had dus Gerard Pietersma last van. Die Jouwer mut omheen. Maar dat kost het snelheid. Ja, en Gerard die zet toch even terug om het door de wind te krijgen. Dus die moet weer iets meer afstand aflezen nou. Ja, die kent ertussen. Ja. Maar dit kost het wel snelheid vanzelfs, die extra manoeuvres. Ja, hier heb je niks aan. Maar ja, je moet er wel, want je probeert hem toch van je auto te scootjen. Ja, hoor, Grote winnaar in dit rakje is het VN. Die had maar 1 plakje meer skip voorbij zield. Maar Jenne Wout, toch een heel snel scootje vlakbij hem, had er al een mooi handje afskodden. En hij had straks de top 3 in beeld. En dan zullen we daar, ja, het VN had Drachten, de hele mannen en Grauw. Die zitten hier behoorlijk dicht bij elkaar. Hier is nog alles mogelijk in dit kampioenschap. Want nou dan hebben we alle routes nog wat verschoningsjes hoor. Ja, ik vind het wel fantastisch. Hè. Ik wil zien echt net een mooie start Heerenveen. Nee. En iedereen doet zijn best op zijn hut mogelijk bij die bovenste tonnen te komen. Maar ze zeggen toch bij komen, ondanks alle druk om er tussen terug te scoren. Dat is heel ontzettend knap. Want daar hebben we het eigenlijk helemaal net over. Maar is er echt een scootje wat rjocht had op de titel? Rucht dat op de titel? Ja, degene met de minste punten. Iedereen die er nevens daar uitspringt. Nee, niet echt. Dus ze hebben alle keer hun dag. Soms Ien en Dora daar de 14. En ze hebben ze eigenlijk, die is dan wel het extreemste denk ik. Wat terug omstandigheden. Maar ze hebben alle keer van die hele grote uitschieters naar boven en naar beneden daar. En degene die de minste grote uitschieters maken, die werd eerst. Ja. En ja, Douwe en Grauw moet ik zeggen. Ja, ik zeg Douwe omdat het mijn neef is, maar het verheldert heeft het scootje van Grauw. Ja, dat ben wel mooi van de meest ervaren mensen natuurlijk en Akram. Dus, en dat betelt zich wel een beetje uit. Hè. Die compenseren soms dingen die verkeerd gaan. Terug in de ervaring. Laten we het even van de morgen starten we met 6 kandidaten die eventueel nog rjocht hielden op het titel. Nou, rjocht kans hielden op het titel. Ja, rjocht had ze al hier. Maar als het er nou in leidt, binnen het Grauw en het Veen, dat wien ik de nummers 1 en 2, die erom strijden om de titel. Ja. Akram en Ljouwert en Lemmer die zullen dan nog wat wrakselijk kennen in de strijd om het brons. Maar voorlopig had in die strijd ook Akram die oren bij de scootjes achter. En dan we nou even het virtuele klassement in mooi in beeld. En op het eerste plak, als het er nou in leidt, is het Veen.
Op de tweede plak Grauw en op de derde plak Akrum. Zullen ze dat de discussie zelf ook weten? Ik denk het wel. Ja, hè? Ja, Dat vind ik wel wat denk het knap. Ja. Ik zei de finish erin. Dit is precies wat ik voorspeld had. Helemaal wint de wedstrijd en jij dan vindt het klassement. Maar let hij nog even in de spanning van Erik, dan ze moeten naar mensen op rondjes. we zullen je het uiteraard de kans hebben ze het meeste nemen. Maar laten we even degene die nou al hier om het tonnen heen kan binnennemen. Achter de hele mannen Grauw en Drachten. Die is 1, 2 en 3 om het tonnen kwam. Zie je dus het Veen. En dan krijgen we 4 Langwaar, 6 Jouren, 7 Jennewoud, 8 Snits, 9 Huzum, 10 Woordzijn, 11 Akkerum, 12 Lemmer, 13 Zuidwesthoek en 14 Ljouwert. Ja, Ljouwert een minnedooi. Dan is de Zuidwesthoeken weer aardig. Of tenminste weer aardig. Die is wat naar voren scharrelen. Let me even weten, die had de laatste 2 wedstrijden won. Maar Siel Duwert toch weer helemaal in de achterrij. Zo extreem kennen het dus. Ja, dat is echt een mooi beeld van wat we dit hier heel vaak gezien hebben. Ja. Die start is bepalend. Hij staat de goede vlaagjes. Hij staat correct even de goede wingrichting. Mooier is de oren ten opzichte van de eerstvolgende bovenwindse boei. Ja, dan luister uit en dan omdat die snelheden haast gelijk lezen aan elkaar, dan bloedt dat ik heel vaak zo. En dan vooral een nieuwsgierigheid. Is Heerenveen en Grauw hebben beide exact 43,8 punten op dit moment. Zoals we nou lezen. Oei. En dan zal het toch het gemiddelde van de Heerenveen wezen. Zal er achter die 0,8 nog wel een cijferke zitten. Waar die wat beter in het klassement zit. Want zo krijgen wij dit toch. Safir achter de komma kan ik net rekenen. En los van het gemiddelde, want daar heb ik net zo volle doelhoeren. Maar als het gelijk is, dan telt ook de laatste wedstrijd. Dan zou Grauw kampioen worden. Ja. Mocht het helemaal Ja. ex-equo wezen, dat we net maar die 0,000 rekening hoeven, dan is het koetje wat Juwet voor de oor de lijn komt, zo dan woen haar. Maar ja, toch de uitslag op Staren wie het daar kreeg Heerenveen het gemiddelde van alle punten over alle wedstrijden. En daarna hebben ze heel dit voor inzield. Ja. Dus die had het gemiddelde mooi leeghouden. Ja. Dat is echt een kunst. Ja. Dat gaat in voordeel werken dan, als je het zou doen. Ja. Wij hadden het vroeger met de snekenpan ik wel eens aan. En hier heb ik ook een gemiddelde van 3 punt nog wat. En terwijl die wedstrijd zelf, dat wie helemaal niks. En, en toen raak je eruit. En dan krijg je plastic een heel wat beeld. Soms is het net onvoordelig om een keer ergens eruit te rijden. Nee, dat kan heel aardig zijn. Alleen je weet dat van tevoren niet. Dat is het probleem. Dus daarom doe je Het het moet ik plannen. Maar het zou voor het vinden een stuk reiziger zielen als ze nog even in een scootje inhalen en gewoon op een kont van Douwe Visser zielen. Ja, Want dan is het wis. dan is het helder. Het is, ik wel even Sjen in de keuze van had Grauw en Drachten al hier de loert erin. Het Veen zielt nog maar alle zalen oer in je boeg. Ja. Gaan ze wat heger houden of en vallen ze nou wat verder terug? Zakken de windrek een beetje uit. Ja, hij werd een beetje minder stevig. En dan kan het ik wat meer beginnen te schiften. Dus dan, dan ben de volgorders nog niet wis. Dat is voor de ziel is het meestal niet het leukste. Maar om te zien is dat wel dit tussen beiden waren. Dat kan soms zulke verrassende dingen opleveren. Ja, een eigenaardig beeld, hè? Dit hebben we nog net eerder zien van een week. De hele mannen op 1. Ja. En hadden ze dit vol, die man van Klaas Westerdijk, met het scootje van de hele mannen. Nou, het zou voor hen heel mooi wezen dat ze dat ook eens een keer meemaken. Hè? Dan bevestigt dat het beeld van wat we steeds zeggen. Van het is heel wisselend. En het zit er in principe wel in. De varen heel goed. Ja. Niet altijd lieke gelukkig bij boeien en bij starten. Het is ik nog maar de tweede jaar zelfs dat er rond Helmhout Ja, staat. zeker. Maar had de oude Visser van Grauw nou dergelijk een foutje maken van bij die eerste onderwinste ton? Daar hellen er een lidslagje op. Ja. Gongeliek Werroestag. Ja, ik denk dat ze gewoon. Ik weet, dat is net in beeld. Nee. Ik denk dat Heerenveen al terug de wing wie of ontging wie dat hij verdedigen wordt. Dat ze toen weer de wing van voren kregen. Dat ze toen weer omvallen binnen.
Want Wil op wil zichzelf... zich even inbreken, want dan krijgen we een melding van uw collega's op het wetter. Er zou een protest wezen bij Ljouwert. Nou is dat in de achterrij van zelfs, maar toch, ook in deze wedstrijd weer een protestsituatie. We weten net precies wat er aan de hand is, maar ook daar zullen we jou zo gauw mogelijk van op de hichte brengen. Ik zag het vlagje zo net hingen, maar die hing het vanzelfs achter de grootzaal. Ja, dat is samen kennen. Dan is een vlagje niet. Maar nu krijgen we hem van voren. Nou hing het er weer achter de vak waarschijnlijk. Ze met dat spel strikkers bij er. Ja. Dan zit het te shit. Maar ja, dat je krijgt Grauw die wie de wien gaan. En ik denk dat er dat doen in reactie op een manoeuvre van Heerenveen. En nou, dat bleek niet zinvol te wezen, omdat die wien helemaal draaide. Dus daar verspielen ze het wat. En daar heeft halve maan van profiteerd. Want die zit erachter. Dus Die zit al maar binnen onderste tonnen. En nog altijd op het eerste plak. De hele mannen. Vrij voor. En wat zal het van deze bemanning dan een heerlijke afsluiter wezen van dit SKS-kampioenschap. Als ze dit volhouden kennen vanzelfs. ja, dat wie enigszins stabiel bloed, dan moet dat te dwaan wezen. Maar zeker, als het nog stiller dan komen er nog meer verschillende vlagen over de mar. Ja, dan wordt het toch een beetje meer gokkerij. Dus dan heb je alles net in de gewoon. Dat het nou is, dat is het. Lijkt het mij, we zitten natuurlijk niet op het wetter, maar lijkt het mij dat het nog redelijk stabiel is in elke hoek van de maar. Dus dan is het controleren het makkelijkste. Ja, Drachten zit nog altijd tussen Grauw en tussen het Veen. Kan ze daar blijven of kan het Heerenveen nog een plakje opscoren en voren? Wilst Douwe Visser van Grauw vanzelfs denkt, goh, ga ik nog kans op de hele man, hè? Want die had daar weer belang bij. Nou, er zitten wat metertjes tussen. En het lijkt erop dat Drachten voorlopig een voorsprongje houdt op het Heerenveen. Ja, dat gaat lijkt het nog redelijk, hè? Ja. Maar ja, we kennen die diepte weer niet sinds, zoals gezegd. Dus en Drachten die leidt nou wat verder bij de tonnenwaai. Dus die kan het laatste eindje naar de tonnen maar iets meer gang varen als dat Heerenveen doet. Dus dan valt het misschien ik nog wel bij wat oud. Dat Heerenveen helemaal niet inwonen is. Maar dat is Dit moeilijk is te alweer zien. een oorbeeld. Ja. Drachten straks allemaal tonnen is, dan kunnen we mooi zien wat het gat is ten opzichte van Heerenveen. Ja, en Heerenveen had natuurlijk wel een scootje wat makkelijk omspringt met lichtwaar. En de Dragsters, ja, dat is wat een zwitterskip of net, Douwe? Ja, nou in het wegen. Ze is de laatste jaar natuurlijk heel wat wogen, maar die skippen in het kader van alle formuleverhoringen. Valt dat wel mooi, hè? Maar het is meer het beeld wat er men er altijd van hier. Ja. Er zit nog wel wat ruimte tussen, hè? Ja. Dat werd ik nog even spannend beloven, Erik. Ja, want zolang het, Toch? zolang het Drachten ertussen zit en zolang het Grauw net op één leidt, Ja. En is het voor Heerenveen gewoon prima zo. Ja. En dit is ook al een heel gat, hè? Ja. Tussen Drachten en het Veen. Ja. Maar daarachter, hè? Ja. Ja. Dan kunnen we u een beetje concentreren op die voorrij voor wat betreft de titelstrijd. Ja, en wat zal er nou in deze jonge man omgaan? Ik pas het tweede hier rond Helmhout. Sietse Brouwer, vliene hier al debuterend met een heel keurig tweede plak hier in de vloot. En nou ja, het enige wat je daar beter om mij te kennen is die een. Ja, ze hebben zelf vorig jaar natuurlijk maar een enorme opdracht opzadeld. Maar stel dat dat lukt. Ja, Dit is een jongensboek. Dan is het echt een jongensboek, ja. Ja, en ik denk dat de 4 waar de jongste kampioen van SKS wijzen zal dan, mocht het lukken. Ja, hè? Ja, wij winnen. Hoe oud wist u bij die eerste titel? Ja, ik weet het niet precies, maar ik denk ik haast wel 38, 39. Weet wie wat dat wie in 74, maar ik ben van 57, ja 38. En Berend Menk, die wie ik vrij jong, maar volgens mij wie ik ouder als het Sietse nou is. Dus ja, nee, ik denk dat hij de jongste kampioen van de SKS is. Dat nou de... Eventueel, het moet nog. Ja. Ja, hier hebben we dan de tweede helft van de vloot. Maar Langwar, die het dan staren gewoon wat meterke spriezioen had. Maar nog altijd op positie nummer 4 leidt.
Daarachter de Jouwer. Op 6. En dan zou Jenne Wout daar weer correct achter zitten matten. Ja, deze groep die had nog wel wat les van me, hè? Ja, dit wordt... Dit is eigenlijk de middengroep vanaf plak 6. Vanaf plak 4 mag ik eigenlijk zeggen. Dit wordt echt even pasje met alle, hè. Huizum zit er nog aan de buitenkant. Ja, die moet er helemaal omheen. Die zal ik nog proberen er wat tussenin te komen, want door luistert straks helemaal onder. Maar het zit aardig dicht alle, hè. Hoe is deze debutant op die hoek kwam? Ja, Rinus de Jong van de Jouwer. Ik voor het eerst nou ja, soms heel gedegen en soms heel wisselend. Hè. Dat is een beetje het beeld. Dat is bij Masnitsa en dat is bij Rinesa. En die ben alle voor het eerst. Dus dat kerst ik echt zien. Dat ze heel krijg een jong voetbalelftal die vooral voetballen is. Die ene dag de sterren van de hemel en de andere dag dan is het fysiekje. En dat die tendensen zitten er bij jou ook in. Maar ja, goed, dat is ook logisch. Die hebben heel laat die begonnen te skipperen en te sturen en te trainen. Ja. Hij is heel laat benoemd, dus... dat helpt net vanzelf. Nee, dat helpt eigenlijk net. En voor het eerste jaar dus het heel goed. Ik ben nergens bij grote ongelukken betrokken en ze zielen soms hele leuke daguitslagen. Nou ja, soms ook hele minnen. Ja, en dat jij er gewoon bij, dat is logisch. Hoeveel hier mast eigenlijk zielen van dat je zelf als skipper het gevoel krijgt van nou ga ik het wel een beetje in de smissen. Ja, nou, ik heb nooit in de smissen gekregen om eerlijk te wezen. In 30 keer. Nee, dat lukt niet net. Maar... Dat is net hoopvol voor deze man. Nee, nou ja, dat is gewoon zo. Zielen, dat is zo complex. Zeker maar een grote groep mensen aan boord. Dat krijgt nooit helemaal. Er gebeuren altijd dingen die heeft niet onder controle. En daar is dan toch mee omgaan. Dus dat is bloedmoeilijk. Maar ik zie zelf altijd als een heleboel talent heeft. Als je dan een nieuwe senior skipper bent, en dan snapt er dan een beetje van, dan gaat het net zo raar. Oké. Maar nou ja, die haalt gewoon die daar wat op vooruit rennen en gewoon die daar wat bij achterblijven. ja. Ja, je zou een haast denken, zo zitten we weer lekker te keuvelen dat het net spannend is. Maar het is natuurlijk bloedstollend. Ik zit er een boel mee een beetje opzwepen. Want dit zit op maar gelijke punten zitten die twee scootjes nou. Maar dan moet je net in je voren en net in je achteren. Tenminste, als Grauw weer in je plakje opschoot en het vinger blijft op hetzelfde, dan is Grauw weer voor. Als vinger nog in opschoot en Grauw blijft hetzelfde, ja, dan verrommelt hij de marge. Maar zoals het nou zielt, Lloyd. De hele mannen nog steeds op in. Ja, helemaal op in. En als die op in bleef en Grauw op 2 en het vinger op Jouwer, dan lezen de jongens van Brouwer, want het is net alleen Sietse, maar ik Harmen die erop zit en nog een heel stel jonge knapen keurig op kampioenskoers. Ja, nou dat is wel heel bijzonder wijze. Dat lukt. Maar goed, de wedstrijd is nog lang niet Lang net horen. En Kijk, daar komen we het hisje boppensjussen weer wat meer ziel nou. Ja, komt meer wien. Meer. Ja, daar ligt het wel op. Ja, er komt iets meer wien. Maar er is geen ien die het avontuur nou aangeeft. Nee. Alleen nog ja, Zuidwesthoek, maar ja, als je heel dal achterin zit, dan maak je dat ik wil doen natuurlijk. Maar in de kopgroep, alle hier diezelfde slag, helemaal nooit kanaal daar. Ze hebben toch het gevoel alle dat dat de beste slag is, Ja. hè? Want ze durven er net uit te stappen. Ja. En dat is... En voor het vinger hoed dat ik net. Nee. Een Grauw die wil wel graag de aanval inzetten op halve maan. Maar ja, hoe moet je dat doen als het zo duidelijk is wat de goede slag is? Ja. En het gaat wat nog tussen de skip, ik wat te grut om echte incidenten te verwachten. Hè? Dat is voor het channel nou is dat wel een beetje jammer. Ja, maar maar goed. deze man die je voorop zielen, die maakt zich een hele grote flaters vanzelf. Nee joh. Ja, als de spanning erop staat, weet je nooit wat er gebeurt. Want het veen, als die dichter bij Drachten komt en komt in de verleiding om een wal voorbij te wonen, dat hebben we juist er maar snit, jongen. Maar Grauw, jongen. De hele mannen keurig op in. Weer naar de orenkant van het zonglas. Daarachter Grauw. Op treien nog altijd Drachten. En het Jereveen daarachter. Wilst wij even waarom zorgen op een situatie van de track en trace. Wat daar nou krijgt onder de hand weer. Ja, en dan zorgen we
denk ik even naar het slagje. Ja, dat zal even een tietje doorrie. We kunnen mee wat versnellen. Ja, dat gaat er al. Grauw gaat als eerste om de tonnen. Daar zit een respectabel gat in. Maar de hele mannen. Grauw luidt voor alles. Hele mannen erachter. Daar is een groepje wat dringen is om de tonnen heen. En dan komt daar het moment haast het grauw. Die wacht zich nog even aan. Die gaat daar oestag. Boppen in beeld. Die gaat door de wien, mag ik zeggen. Daar ben ik van de week al eens even op wezen. Maar die gaat daar door de wien. Maar die shirt dat net goed uitpakt. Of het is gewoon tactisch boven de vloot. Ja, dan zit het er helemaal bovenin. En hij gaat, nou, hoeveel meter zit het wezen daar is moeilijk te zien. Maar het is maar een heel iets slagje. En hij gaat gelijk weer door de wien. En daar trok zit gewoon de hele mannen eronder terug. Ja, en die komt zo voorlijk te lezen. Dan lijkt wel leeg, maar hij komt zo voorlijk dat er door de orenboeg krap achterlangs kan. En dan lees je eigenlijk, je kent er dan krek net voorlangs, maar dan lees je er dan al vooruit de krap achterlangs in. Zeker dat je hoe de orenboeg weer omkomen met een En maar die lichte wind 2 keer draaien kost natuurlijk een heel soort snelheid. Ja, dat is eigenlijk rampzalig. Wil ze daar rechts in beeld? Ja, het gaat er nou correct uit, maar Joost zeggen, het krijgt even de gele boeienlijn is er in lijn. Om wat een hindernis te creëren. En om wat, ja, want dit begint dan inderdaad weer op carouselzielen te likken. Maar ze lezen er een natuurlijke of een onnatuurlijke hindernis, dat is mijn gele boeike zien, om de skippen nog een extra slag dwingen te laten om te matchen. Ja, dat is een middel wat een periodiek niet leverlopen is om als de baan echt oninteressant wordt, dan kan je daar terug nog een kruisrakje extra creëren gaan. Als de skippen als Safir uit maar kan lezen, heeft het over het algemeen niet zo volle effect meer. Maar goed, het is in ieder geval een poging tot. Hij laat ze correct nog net in, hè? Hoe willen de skippers hier van op de hichte we zo onroppen? Want je moet het ik maar weten. Ja, ik heb er niet zo lang bij Schild, maar volgens mij is het iets wat ik gewoon signed wordt op de route bespreken. Ken wij ze dat en je moet het zelf in de gaten houden. Je moet altijd op. Maar hast dan een man aan boord die er mij behept is? Ja. Hij staat altijd eigenlijk in je voorop. Ja, die noem je uitkijken. En die shut ik. En als de skippen komen, dat je daar voor of achterlangs moet. En die moet ik dit soort dingen in de gaten houden. Ja. Want ja, deze ton zul je aardig van 4. Dit ben grote ton. Maar met die gele boeikes, dat ben volle lietsere boeikes. Hè? Ja, dat is heel lastig. Ja. Hè? Want je zit in een bepaalde strijdmodus. En dan heb je het beeld van wat er in het begin wie hij precies in de holle. En dan komt er in één keer wat nijs. En ja, je moet er wel even verbloeien. Je kan je er heel makkelijk in vergissen. Nou is je weer redelijk vlak, maar met de wien dan verdwijnen ik nog soms wat achter de golfjes. Ja, dan kan het gevaarlijk worden. Grauw op jacht. Naar de hele mannen. Dit zit je nog aardig dicht bij elkaar. Het lijkt dat grauw je weer wat in groen is. Ja. Misschien krijg je in dat stukje wat meer wienhand van achteren. En dan is het vaak zo dat de achterste schip met iedereen op de voorste. Dus er toch al een beetje verwarring ontstaat over het feit dat Heerenveen nou wel of net goed leidt. Want hoe komen ze uit met dat gemiddelde? Ze lezen er nou 2 plakken achter. Het verschil is 1,9. Hoe zit het precies met die gemiddelden? Want er ben ik theorieën die zeiden van dat bij deze staan grauw kampioen wordt. Maar we toch nog even rekenen hier. We hadden wel een simpeler gewoon. Ja, dat hoeft het mij ook niet te vragen. Want ik heb schuil trein op wiskunde. Dus, Oh. Ja, nou, ja, dan ben dat weer oren. Stan die wij terugkrijgen. Het jouwt alleen maar aan hoe ingewikkeld het makkelijker wordt terug. Dit soort tastanden met gemiddelde wedstrijden en ik nog van 2 deelnemers. Laten we dat net via de Akram nog een zeel die wat meer achterin. Maar die hier maar voorop lezen moeten. ja, dan hier het constant Jim, als je noemt elkaar verschoot natuurlijk. Dat, Dan hebben we niks van de wedstrijd zien. Dan nee, hebben we nog rekening mee. Ja, nou, dan wil ik het wel letten. Maar, Ik heb de computer bij dichtgeklapt. Ik krijg van 12 kanten verschillende standen. Dus, dat schiet ik heel mooi, hè? Van mij is het dan wel duidelijk. Want ik ga hem al trooien, jong. Dus van mij hoeft er niks meer onder. Nee, voor die is dat mooi. Ja, ja. maar ja, het is wel mooi dat we dat even weten natuurlijk. En,
Daar leidt een hele riege giele boeikes. En wat matten ze hiermee? Van welke kant matten ze hier bij Del? Maaien ze eromheen? Of matten ze hierop draaien? Ik zucht niet helemaal nou waar die boeitjes eindigen, maar ik ging ervan uit dat ze daar buitenbloemen moeten. Dat ze er onderlangs moeten. Dat zou het meest logische wezen. Dat zou ik verklaren waarom wat de hele mannen hier de draai al maakt. Ja, die kennen slag net automaatje krijgen ze pas. Dus En hoe komen ze dan uit met grauw? Grauw die shield achter en aan, die maakt het dezelfde slag. Ja. Die valt net aan. Die gaat gewoon achter, braaf achter hem aan. Is voor de hele mannen net moeilijk, maar ik denk dat de Grauw ook een oorbelang heeft als de hele mannen. Dus misschien is die laatste twijfel in die puntentelling wel weer, dat Grauw dat al weet. Ja. Ja, dan krijgen wij van Geertje de Vries, die heel goed rekening kent. Toch dat met deze staan Grauw voorop leidt. En een virtueel kampioen wijze zo. En het vind je net. Dus dan moet het vind nog in je voorbij. En dan krijgen wij wel een bizar minimaal verschil in de eindstand dan, hè? Ja. Het is haast met blij dat hier met de Sjen hoe het verschil is. Nee, maar meer Maar dan is het. zit je daar een zield. Ja, ja, zeker. Hoe krijg je het van nou? Goh. En hier wat meer golfjes hoe maar. Daar rimpelt het wat meer. Ja, dan gaat de verrassing er wat meer uit. Hè. Dat is voor degene die iets te verdedigen hebben, is dat wel lekker. Voor degene die nog wat in aanval moet om misschien wat vooruit te komen, wordt dat lastiger dan. Ja, er ben van zelfs gewoon dit een andere koers beziekje. En dat moet Drachten wezen. Die is jeder oerstag gegaan. Nou ja, je zult treffen. En dan, ja. Die het toch dat deze slag heen geleid als die bakbordslag. Ja. Want ooit gaan ze net voor Heerenveen wij draaien. En Heerenveen die ik al in deze slag meer die moet hem wel terugzetten, want achter Drachten aanvaren heeft geen enkele zin. Dus nou is het maar krek bij die tonnen wie het juiste gevoel had. Derde gele tonsies. Daar moeten ze verdraaien. En dan zullen ze de tonnen nog net onkennen. Want daar ben ik tonsies voor bedoeld. Die gele, Dat weer de bedoeling Ja. eigenlijk. Ja. dat zullen we sasjen. Nou, Drachten Ja, Drachten had hem daar mooi. had hem heel mooi en heeg en hut. Ja. Wils de hele mannen steeds nog wat verder afvallen maat. Ja, die zit wat meer in de lijden van de wal. En dan ben ik eigenlijk benieuwd hoe Heerenveen hem erin krijgt dat ze nou een stuur bedraaien. Drachten heeft in ieder geval weer het voordeel dat ze nou ik weer op bak bij die tonnen komen. Dus ik al is het kritisch. Dan nog het Nog het als terug. het- Ja. Ja, En dat en is als ook- die er dan weer voorkomt, krijgen we weer heel orenstand. Ik denk dat ze bij Grauw aan boord. Ik heb het leuk vinden dat Drachten hem heel goed heeft. Ja, maar ik ben net te goed. Nee, je bent... Nee, precies. Wat een dilemma's. Ja. Ja, Maar ja, het is mooi om te zien dat iedereen toch hier zijn eigen wedstrijd ziet. En ja, de spanning hier liep het op het wetten dat ze een heel lang uit kon lezen. Maar voor het klassement is het heel spannend. Een hele mannen liep het toch aardig. Die liep het, ja, die is in één keer om betonnen. Ja. Ja, dan had die gele boeikers ik net zo volle nut. Nee. Maar Drachten al wat Drachten dichterbij. komt heel dicht bij Grauw. Ken En hem wel om? Ja, ja, die die ken kennen hem hoor. En En dan- die had ik de romte. Ja, ik ken altijd een opzitter maatje. Ja. Drachten had een knap slagje maken. Hoe krijgen ze het voor maar? In de statistieken toch blijken dat het Grauw tweede wordt en Heerenveen vierde. Dat ze dan in de eindstand exact gelijk komen. 43,8 punten. Verzin het maar van tevoren. En dan, in dat geval, zou de laatste wedstrijd terugslag aan het wijzen. Het beste resultaat in de laatste wedstrijd. Ja, en dan lezen de troeven in één weer bij Grauw. En dan hebben we wel een hele wonderbaarlijke ontknoping hier. Ja, dat wordt heel bijzonder.
Drachten die treft het nou even net in de draai. De Wieners krijgt even fut. Dus ik denk dat Heerenveen nou er wat dichterbij schoot. Het zou voor u is wel aardig wezen. Voor de spanning, ja. Ja. Want het klinkt wat raar, maar het gaat nou om Heerenveen en Drachten eigenlijk. Nou, het valt mooi. Ja, Drachten is toch Ja, Er zit nog wel wat Ja. ruimte. nog heel erg voor. Als je Heerenveen had ik in Wien. nee. Nee. Nee, maar Drachten kreeg ik bij de tonnen hier Heerenveen de hele titel. En die had jij de verlend als ze won op Drachten. Ja, hier moet nog wat gebeuren. Wil het Veen kampioen worden? Grauw luidt op titelkoers. En zal dit genoegzaam aankijken. Om het maar eens even in het Hollands uit te drukken. Een oefening van Max. Ja. Mooi. Op de achtergrond de tromp. Het hospitality skip van de Omroep. En Omroep Max. Grauw en de hele mannen. Die zit nog heel dicht bij elkaar. Daarachter is een aardig handje in Roen. Heerenveen had verlen dit slagje. Ja, en zit er nog wat in de rest van de wedstrijd? Kist je nog wat verscholen als Heerenveen zijnde? Nou, als de wind constant blijft, zoals hij nou even is en in deze wind krijgt, en dan is die constant roer het wetter heen en dan zitten er minder draaiingen in. Dan kan Heerenveen heel weinig meer uitrichten. Je wordt het stiller weer even een schofje, een jelle hier en dan komen wat meer shifts in, winddraaiingen, sorry. Dan kan het nog interessant worden, maar dit is redelijk makkelijk te verdedigen te Drachten. En Drachten die is nou eigenlijk de poortwachter van het scootje van Grauw eigenlijk. Ja. En de hele mannen die je Ja. die titel door de streek te hellen. Ja, die jouwt hem net cadeau. Die wil die ene titel was ik wel heel graag hebben. Dat jou toch een oren kleur onder het seizoen als dat die weer verschillen is. Nou ja, als het op een kampioensdag eerste was, dan Ja, het is de laatste wedstrijd, dus Ja. die bloedt het langste hangen in je gedachten. Dus die neem je maar de winter in. Maar je zal nog je niet ontspannen wezen. Nee. Nee, maar naarmate de 2 uren zielen dichterbij komen, dan Ja. wordt het dromer om het hart bij sommigen. En sommigen die beginnen steeds meer te vlokken. nou, we hadden eerst de oren gaan. Dus hoe lang wordt er nog troshield en wat docht het waar? Ja, en Het virtueel klassement op dit stuit is dus, nevens de laatste gegevens, dat toch Grauw op inleidt. Exact qua punten gelijk met het Heerenveen. Maar dan is de heegste klassering op de laatste dag terugslag jaand. En Akkerum, ja, die zit op roeme afstand op het brons. Heerenveen zal een plak en voor een Skarli Matten willen ze nog kampioen worden. Maar daar has het dreig mee, want het god mij Drachten wat nou op het derde plak zielt achter Grauw is grut. Ja, het is voor Heerenveen te hopen dat er nog wat draaiingen in de wind komen. In de windrichting, dat is de enige kans denk ik. Ja? Want Drachten rent ik hut. Die verlent ik niks op Grauw en die wint ik net wel op Heerenveen, maar rit ik vooral net zunniger. Dus op basis daarvan, dan kan er eigenlijk weinig meer gebeuren. En dat is voor het scootje van Grauw is dat natuurlijk fantastisch. Maar Ja. Maar er zit nog spanning in de wedstrijd. En daar hebben we blij om. ja. En vooral oren plakken. Wij hebben het oren in het water rijden, maar die mensen die op je oren plakken zullen, die willen graag 4 Ja. bloeien of 6 bloeien. Dus er zit een heleboel spanning in, zeker ook voor de mensen die op de skippen zitten. En de fans van die skippen en de mensen die het, een bepaald skip een warm hart dragen. Dan laten we de volgorde van de tonnenronding ontnauwt dan maar even. De laatste tonnenronding. Het is de hele mannen op Ingen 2 Grauw 3 Drachten. Veen op de 4e plak. Langwaard 5. Lang waren dat ik goed. Ja, Heel goed. mooi dit lichte waar. Ja. Ze hebben een tuigontpassing dienen. En Ja, Cecile mijn tuig wat Johannes Meter ik gebruikt het in het jaar dat ze het waren in het kampioenschap. Ik geloof 2015 even nu de holle zijn.
dat het er nou op zetten. En ik heb toch de indruk dat het beter ziet als natuurlijk wat de reeks maar begonnen is. Maar Heerenveen scoot ik alweer wat op deze man in, hè? Ja, zo liggen het al. Hè? Ja. Ja, het zou mooi wezen. Dan heeft het voor u als publiek komt er toch nog weer een stukje Wat spanning in. in, ja. Maar het is wel spannend in het punt. Natuurlijk is het gelijk. Maar als het beeld zou bloed, dan is het toch een beetje een spanning die alleen nog in de punten zit. En net op het wedstrijdveld zich ontwikkelt eigenlijk. Dat is eigenlijk wel jammer dan. Behalve als je op het scootje van Grauw zit, Ja. dan vind je dat goed. Tuurlijk heb je al je lokale favoriet. Ja. En dat is ook heel logisch. Dat mat ik, want daar besteden ze ik wat van natuurlijk. Ja. De achterban, heel belangrijk in elk dorp denk ik, een stad. Die mensen leven ik met hart en ziel mooi. Ja. En het bin, hoeveel zitten er 12 tot 14 op een scootje? Dat is een beetje van de windkracht denk ik afhankelijk. Hoeveel zo'n zo joert zitten? Ik denk inmiddels nou eens een beetje met de man. Die heb ik alle keer hun achterban die gespannen op de vallenschip zit. En Ja, er zijn toch wat ontwikkelingen achterin. Want op dit stuit zielt de Lemmer voor Akkerm. En dat zo betutten dat de Lemsters, jong, op het derde plak op het podium klimmen maaien. Toch nog een ontwikkeling. Ja, dat verschil onderling is ik maar 410e. Ja. Hoewel we met Akkerm natuurlijk ook weer met het gemiddelde zitten. Maar er zitten nou een paar skipjes tussen. En dan had de Lemmer voor eerst een zesde plak en Akkerm 9. Oké. Ja, als het gemiddelde werkt, ik dan wel zo als alleen maar de voorzitter bloed, ik kan het nooit iets in nadeel werken, denk ik. Nee. Nee. Wiels krijgt even zeggen dat Heerenveen bezocht Loerter in te dwan. Maar ja, dat slag het toch niet helemaal. De wien kwam toch nog wat te volle heel in. En is de Fok weer aan de andere kant krijgt als de koprenners. Ja, hier lijkt het wel toch wel een beetje kalmer te worden. Hè? Het is echt aan de ene kant van de mars. Je krijgt even een oorbriesje dan je. Ze varen natuurlijk hele wien of rommewien. Ja, dan vertekent het soms ook wel wat. Ja, dat is hij, hè. Ja. Ja, dat je het rood ziet als zo'n wien. Dat als dan in de walden net achter heeft, dan liggen de krekkenvlees stil. Ja. Leidt dit ik al douwen dat er zo'n persboord zat dicht op je zit? Ja, de wijn, jongen. Oh. Ja, misschien dat ziet ze er nog wat aan wennen moet, maar je weet dat je bij de eerste trein in klassement staat, dat geregeld gebeuren gaat. En dat is aan de ene kant niet leuk, maar aan de andere kant, ja, ik wel leuk, maar dan ben je bij de eerste trein. Dus een bevestiging van hetgene wat je graag wil. En dan moet je dat er maar bij nemen verliefd. Ja. En de belangstelling van de pers en andere media is natuurlijk ook essentieel voor het scootsersiel. Ja. Nou, en de belangstelling onder het publiek toch nou dus blikken is ik heel groot. Want heel tijd meer mensen ontdekken Bigaleaks de stream. We krijgen soms berichten uit de orenkant van een vrouw waar ze nachts de televisie ontzet omdat dat zin we gewoon ken. Ja. En dat je dan zegt wat er op een Friese markt gebeurt. Ja, prachtig hè? En toch weer de Loerter in met Veen. Die beziekt alles. Ja. En die pakt nou goed wien. De wien komt, je voor in beeld kan zien dat er de wien wat ons zit te komen. Dan begint het wetter donkerder te worden en die is misschien een beetje meer naar het zuiden toe. En dan kan ze de vakker weer bij zetten. Dat kunnen wij je niet vaststellen Nee. waar die wien wel komt. Maar Drachten zet hem er nou ik in. Ja, die vlaag die hoe de mar heen gaat, die bereikt nou ik Drachten. Nou, Grauw en Halve Maan had het geen zin meer voor, want die ben al bij de tonnen. Nog altijd de hele mannen op in. Kijk, bij de onderkant van het zanglaas, bij die onderste tweede tonnen. Het zijn ook voor de tweede keer omheen draaien. De koppositie van Klaas Westerdijk en Douwe Visser van Grauw. Ja, die leidt op kampioenskoers uit het Sabloed. Die hoeft niks meer naar voren. Dat zou ik wel uniek wezen dat er voor de tweede keer achter keer kampioen wordt. En dan ik nog de Brouwers, dat we vlak achter met Ja. Heerenveen scootje, want dan heeft 1 en 2 hetzelfde als voor hier. Ja. Ja. Maar het verschil is liefst er man.
Ja, dat is zeker, ja. 10 punten. Ja. Maar voor de klassering zou het dan niks uitmaken. Nee, maar als ze punten verschillen minder. Ja. Nou ja, dat willen we graag. Even proberen de schip bij me te krijgen middels allerlei formules. Nou, het lijkt het redelijk te slag in. Hast u in het verleden was mij maken dat er een ex-equal wie? Dat is Nee, precies nee. gelijk eindigt. Nee, ik niet. Nee, kan ik me niet herinneren. Nee. Grauw komt dichter bij de hele mannen. Die rent wat in. Die rent ik wat heger. Maar ja, hier rennen en er voorbij, dat zijn wel verschillende dingen. Dat gaat de hele mannen gaat hoe stag. Ken die er al voorbij? Of had hij hem gewoon min? Nee, die had hem min, want die kent het hoe stag, denk ik. Nee, Daar krijgt Grauw hem ik min. Ja, Rucht in de wien. Gaat Grauw hoe stag? Ja, Grauw gaat hoe stag. En dan is het de vraag dat ze de tonnen al bezielen kennen. Want als dat zo is, dat Silhast net in zijn kwart klapke. Grauw gaat hoe stag. De hele mannen gaat terug. Nou, Want ze roen wel behoorlijk in. wie het een valse vlaag of wie het een stingende vlaag? Ja, nou lees het eens uit. Nou, soms dan komt er een valse vlaag en dan krijg je de neiging om terug de wind te gaan. En dan denk je, oh, hij wordt op min op deze kant. En dan ben je correct terug de wind en dan denk je, verdorie, hier net moeten. Nee. Want dat komt heel plotseling en dan heb je geen tijd om te zien hoe komt hij eraan. En dan reageer je in het moment. Zeker als je vlakbij je zitten, want het is voor Grauw nog een kans om te ontsnappen aan de hele mannen. Want die kon niet mij draaien, want die weer hier een keer voor de kop houden. En dan zeggen we dat Grauw alweer hoe stag gaat. Die maakt het weer een tussenklapje. Nou, dan weet het waarschijnlijk niet de goede kant uit naar hun gevoel. En dan gaan ze toch weer verdedigen op... Op Drachten, denk ik. En op Heerenveen, maar die gaat er nou achterlangs. Ja. Die stuurbeslag terugzetten en draaien ze nou. Ja. Ondanks dat er weer misschien over de kant waar ze krijgen wij komen beter. Wie gaan ze nou straks toch bij Heerenveen mee. Die gaat nou met tonnen in. Ja. Patio sturen we terug. Dan gaat het bloed dus de koers houden. Dan gaat Heerenveen direct terug de wien om met tonnen. Dan gaat hij weer terug de wien. Jereveen komt net dichter bij Drachten, hè? Nee, dat is een gatje. Ja. Wat is daar een gat ontstaan in Ja. dat ene klapje? Ja. Ja. Ja, nou, dat, is Dan, mooi, dat is mooi voor Grauw. Dat is heel mooi voor Grauw. Dan hoeft Grauw alleen maar te zien dat hij Drachten ertussen houdt. Maar ja, het is Want ook spietig voor de spanning in deze wedstrijd natuurlijk. Want Ja, maar het is door... Loek, Het was weer iets stiller, hè? En dan werd het direct dat die wien weer volle meer begint te schiften. Ja. Dus dan werd het voor die skippers volle zenuwachtiger om goed op de situatie in te spelen. hoe gaat de hele mannen? Gaat die nog voor Grauwdel? We zullen het zien. Hele mannen op bakboord. Dus dan moet Grauw al een hele mooie slag gaan. Het lijkt dat Grauw wat afvallen moet. We komen er zo achter. Nee, hele mannen gaat achter Grauwdel. Dus het is Grauw die de hele mannen nou voorbij is. En nog steviger in het klassement op voorzien kampioenstitel gaat. Want straks komt hij weer op bakboord. En Ja. dan had er nog volle meer ervaring. Ja, als er dit verschil voor kent, deze slag, dan is het heel zeker in Ja. de bussen. Ja. Hij zeg ik dat er hudder ging. Hè. Hij kwam ik heel dicht op de hele mannen. Nou, in dezelfde slag ziels nooit in je voorbij. En dan... Must op zijn shift wacht Ja. die komt. En dat heeft er uitermate goed gebruik van maken. En Adder dan straks in de vrije wien had. Ja, dan liep het toch wel heel mooi uit te zien voor de oude visser van Grauw. Veen heel eind achter Drachten. Die maakt Drachten nog voorbij, maar die is al Savier voort. die maakt nou 12 voorbij. Ja. En dat is ook net gebeuren. Nou, Ja. die kaarten worden wel groot nou in ieder geval. Ja. We hebben het de hele mannen van de week ik soms heel mooi voor in jongen en in één keer helemaal afzakje. Dus ja. Ja. En dan komt Drachten de hele mannen nog wat zien. Ja, er is niks van te zeggen. Drachten had een mooi win. Die rent goed, hè? Ja. Die zielt mooi. Ja, ik zeg pas het zeil even van achter. En koest ik zien dat het zeil er heel mooi op stond voor dit waar. Hè, dat is ik altijd een beetje een gokje van hoe diep maak je het. Hoeveel win komt er echt krijgen. Ik denk dat ze heel gepast de spel erop staan hebben op heden. En dat gaat dan om het druk. Die is in tuurgast. Ja, maken ze het te diep, dan is die verhouding dus, komt er wat meer in en dan maken ze het zeil te diep, dan is het eerste volle te scheef, dan vaast een schuutje ik net het meer, maar ja, maken ze hem te vlak, te rug uit. Ja, en de wien die valt wat ouder, dan heeft er helemaal geen druk in. Dan komt het net vooruit.
De hele mannen had een heel skoft hier op de Snitser maar op de eerste positielijn. Maar had niet correct in het kruisrak toch wat beliers matten. Ten opzichte van Grauw moesten er achter Del kruisen. En zit daar dan nog wat strijd in tussen de Jurgens, discussies? drachtend. Zo mooi als die daar bij Grauw komt. Grauw heger en ik nog wat vaarlijker, maar Ja, die controleert Drachten op deze manier uitstekend. ja, keurig. Ja. En ik denk dat dit een hele mooie slag wordt. Want wij lezen toen ik de vanmorgen er even langs voer, toen liep in het krek of in die vlagen daar op die kant van de mar. Met die chatterskip lopen ze daar rommer als vlak bij het stadeiland. En ik denk dat als het nou een schenk is dat Grauwer verder verlangt hier als ze pas. Ja. En kan Drachten daar dan nog wat tussen komen zelfs? Ja, Dat kan van de hele mannen nog wel eens even de een keusje worden. hele man kiest eieren van zijn yield. Want die denkt, ja, als ze hem daar zo mooi hebben, krijg ik hem over deze boeg heel erg min. Dus ik probeer maar diezelfde mooie wien van hun maar hem mee te zielen. En dan zie ik wel hoe dat uitkomt. Maar hij had in ieder geval Grauw al heel duidelijk verspillen. Ja. Dus de Grauw had dit fantastisch inschatten, deze winddraaiing. Dat zegt bij die benedenboei al een beetje ontstaan toen ze plotseling de wind van voren kregen. En daar is dit het geval van. Zat Grauw eerst bij de allereerste onderboei een beetje de mist in ging op die windschifting. En heel kort even draaien moest hij de hele man, het nou ik. En daar profiteerde Grauw maximaal van. Hele mannen, Grauw en Drachten in beeld. En daar moet ergens het vinger zitten. Daar zit Ja, die lijkt je die nog een ijsje had achter, hè? een, ja, die had, sure, maar sure eens even, hoe heeg die je kent. Die had toch een hele mooie vlaag tot midden van het veld, hè? Ja. Die krijgt je nou weer een hele mooie vlaag. Hij ziet er een heel eind achter, maar hij gaat op avontuur. Ja, het is het enigste wat je het ken nog. Ja. Ja. Tje. Het is de enige zat Grauw die slag een peek in mij kreeg, het kan hij hem krijgen. Dan Ja. komt er toch misschien wat dichterbij. Daarachterom zielen het in deze tijd, in het vader van de wedstrijd geen zin meer. Hij moet nou alles of niks Ja. vangen. Het zou Douwe Visser zijn 5e titel worden in de SKS. In 2005 wie er voor het eerst kampioen. 2009 zijn tweede, 2014 zijn derde en Vlieden hier zijn 4e titel. En wordt 2018 dan zijn 5e. Hij loopt er goed voor op het stuit. Ja, en dan zul je dus nog steeds, ook na dit seizoen, 13 skippers in deze vloot zonder titel. Ja, Douwe dit wel dan bloed het zo. Ja. Ik hoop het voor hem, maar het is voor die oren misschien niet leuk, maar het zou voor hem wel mooi zijn. Ja, prachtig. Ik ben heel benieuwd hoe het Heerenveen op deze scootjes onzielt. Kunnen ze nog een beetje spanning waarom brengen in de wedstrijd? Maar het is duidelijk, Grauw is de hele mannen voorbij. En gelijk ik een mooi stukje. Ja. Heel mooi voor Grauw dat die wien er even uitging en dat toch die wien wat begon te zieken. En dan kerst van die verrassingjes krijgen. Dat hier ze krijgen even nodig. En Heerenveen misschien ik wel, maar die ziet we krek te vier achter het zien voorlezende skip om er echt iets mee aan te kennen. Maar Grauw hier contact houden met de halve maan, ja, dan hoort er maar krek wat meeste keer en dan best er weer voor. Want dit kruisrakje is mooi, hè? Je maakt je even op avontuur, hè? Dit Ja. is, Ja. Of je ken je even op avontuur. Je zit van alles in. Ja. Ja, de wedstrijd En kropt dan heeft het weg. Je wil nog, hij is eigenlijk al lang door de wind, maar die zeilen vallen net vol. Dan komt er weer zo'n hele rare winddraaiing no pas. Ja. En dan denkt er, ja, als het Helemaal Serus. met achter Drachtendel. Drachten scoot op. Ja. En voor de spanning hielden we daar graag Heerenveen bij had gewonnen. Maar die ziet vlak achter Drachten, maar die is nog steeds een heel eind voort. Nou, die komt er ik alweer om, hè? ja, de halve En- maan draagt met net alle vallen beginnen te knoeien. Als die beginnen te Dan het Heerenveen. clearen, dan kan Heerenveen weer profijt van hebben. Ja, ja. Als die nou straks een mooi loefdueltje pakken. Toch, drachten, zou ik maar zeggen. Ja. Dan komt Heerenveen wat dichterbij.
Dan krijgen we toch nog eens in en wordt het toch nog leuk. Ja, want we gunnen het iedereen, maar de spanning is het leukst natuurlijk in zijn wedstrijd. Ja, voor mij is het altijd leuk. Ik heb feest in de familie en een leuke wedstrijd. Het is altijd goed. Zeg ik maar. Ja. Meters te volle maken, omdat ze mooi twaan in de klins Ja, binnen. dit soort dingen krijg je. Ja. Maar er zit nou wel weer een hele stuk meer winners gekregen. Dus dan is het verrassend effect een beetje minder groot. Waar is Jereveen? Daar is Jereveen al. Ja. Maakt nog een licentie terug natuurlijk. Zit er wat onder, maar hij stuurt je weer aan. Ja. Nou ja, hij had ze nou in ieder geval weer in het vizier. Toch? Ja. Hij is- Wat Grauw Jongen. verder doet, dat is verder net interessant voor hem. Nee, daar kent het dan niks van. Nee. Maar die 12 warm nog wel mogelijk. Nou ja, hij komt in ieder geval dichterbij dan. Zolang dat gaat 200 of 300 meter is, dan ben je kansloos. Maar nou, als er dichterbij komt en er gebeurt wat maar die wien, ja, dan heeft een kans op een van de 12. Het is nog net beslist hier op de Snitser, maar Jereveen beziekt nog om de Drachten en de hele mannen bij te helien en het liefst voorbij te zielen. Maar Grauw had op dit stuit de beste papieren. Ja, wat maak je, hè? Ja, Dus geen op de dus achterdek. dan je op de achterdek te denken. Wat heb ik nog in petto? Wat voor druk kan ik nog verzinnen? Ja. Komt er nog wat verhoring in de wien? Kunnen we er nog een onvaltje terugplegen? Hij had het in elk geval net meer helemaal in eigen hand. Nee, dat is zeker. Hij is afhankelijk van waar en wien en tegenstanders. Hij moet zelf alles er optimaal opzetten en alles eruit hellen. En dan hopen dat Noor een fout maakt. Dus op dit stuit Grauw virtueel op 1. Het Jereveen op 2 en de Lemmer, laten we dat ook net vergeten, nog altijd op een derde plakje. Hè? En dus leidt hij op brons. Dat zou ik heel mooi wijzen, want hij is al verschillende keer in de viert geweest. Meest ondankbare plak. Dat is echt het meest verschrikkelijke plak wat er te betekenen is. En als er nou tred worden zou, dan zou dat een bopperslag wijzen. Dan kerst van die ene familiefeest net horen. Ja, jongen, ik het helemaal bal. Altijd zees. En we houden het nog even een slagje om heren. Want anders juichen we te vroeg. Dat is meestal net goed. Nee. Maar er is perspectief. Dit wordt de strijd van de media op dit stuit. De hele mannen, Drachten en het Jereveen. Als daar nog wat wisseling en plak vinden kunnen. Want elke hoe wordt te staan als Grauw 1 wordt en Jereveen 3. Dan hebben we weer een oren tussen staan. Want daar zit het verhipte gemiddelde weer in berekenen. Als Grauw, Als Grauw wint, dan moet Heerenveen tweede worden. ja, Maar gewoon Grauw moet maar dat ze mooi tweede geen worden, skippen tussen zitten. zou het weer ex-equo wijzen. Want het Ian en verwarring Treij ziet, helpt er, verwarring ziet er een beetje tussen van wat is het nou mooi die 0, dat is nou tot 1 decimaal al rond, maar omdat je zo'n rare berekening kun je 2 achter de komma gaan. Ja, en als je dan krijgt onder de zeg maar 8,4 zit, 0,8 fjouwer, ja, dan wordt die 8 en zo aan. Ja, die, Ik geef mij boven de pet elke keer maar op. ja. Nou, kerst ik wel hier hoeveel verstaan ik ervan, dat ik kan het eens uitlezen. De meeste sjogers binnen nou even naar het huis gezet, even koffie. Wij hebben Geertje op het wetter en Geertje is dus een rots in de branding, Joert. Want die had ik contact met de SKS en waar heb ik nog een handboek, daar staat ik alles in. Ken Jereveen nog een tussenslagje meidsen? Ze matten net 1 scootje voorbij, ze matten zelfs 2 voorbij om wist te wijzen dat zij de nieuwe kampioen worden. Dan zit ze namelijk 1 plakje achter Grauw. En staat het nou lieket, is dat noodzakelijk voor de titel. Nou ja, ze zijn niet kansloos, want ze komen weer wat dichterbij. En Drachten die zitten heel dicht bij elkaar, dus die krijgen wat werk van elkaar. Als ze ontsnappen kunnen aan die beide skippen, dan zit er een kansje in. Voor Grauw moet er 1 scootje tussen zitten blijven om kampioen te worden. En voor Jereveen, die moet nog 2 scootjes voorbij. Dat klopt. Maar ja, die 2 zitten er nog wel tussen. Drachten houdt het tweede plak voorlopig vast. Dat oren scootje van Drachten de hele mannen. Daar deun achter. En het Jereveen
Wie maakt nou in de komende rak zien dat er wat winst te heljen valt? Want ja, het maakt denk ik toch barren in de cruiserakken. Ja, zeker in deze eindjes bij de zoveel rond tussen de schepen mis. Hè. In die verder wien, heel wien en gebeurt niks. En dat gebeurt alleen in de eerste verder wiense rakken. Hè. Bij de ondertonnen, de eerste ondertonnen, dat hebben we van de week al een paar keer ontdekt. En wat verrassende dingen gebeuren, meestal niet leuke dingen. Ja, En Heerenveen gaat er onmiddellijk doorheen. Ja, dat moet ik. Dat is het Die enige. matten onvallen. Want zilver hadden ze al. Ja. Als ze nou nog achteruit zielen of nog één naar voren, dat bloedt zilver. Ja, Ze hebben maar één kans. wegwezen. Twee skippen voorbij. Ja, En die zetten terug. Dus dit wordt een interessante slag. ja. Die beide skippen die houden elkaar beter, maar die willen elkaar niet loslaten. Want de rechter is blij met zijn tweede plak. Dus die draait niet eerder dat de halve maand draait. En de halve maand die draait voorlopig niet. Dus Heerenveen die het nou een koerske, al het grauw je wel heel erg mooi. En dat betekent meestal dat je op de overkant van het veld dat niet hebben. Maar goed, we hebben al jaren vaker gezien dat er dingen gebeuren die niet helemaal logisch binnen. Dat het toch weer maar die wissel in de wintermaatje. Dus het wordt nou toch weer spannend. Ik ga Pieter Brouwer ook wel eens meemaken dat we toen in de Lemsterbaai, die leidt toen achter Snits en achter Grauw, die toen eind voor hun lijn. En in de laatste slag van Strano naar boven dan naar de dik, daar kreeg hij toch een privévlag, die komt zo omheen sturen. En Jem blabberen beide naar beneden. En daar pakte de zat twee treien plakken en de titel. In één wedstrijd. Ja, Heerenveen op avontuur. Die gaat helemaal en zet hem ik terug. Dat lijkt mij ook verstandig. Geen hele slagjes. En Grauw gaat helemaal bij de grote Grienendel. En drachten en helemaal naar volgen die slag. En nou ben wij heel benieuwd hoe dit straks bij de bovenste ton uit kan. Ja, het lieke krek of Heerenveen niet al te volle wien hier en Grauw steeds wol. Dus ja, nou is maar de vraag, krijg je wel in een Grauw dat of krijg je de halve maan en drachten dat ik. Dezelfde gang die Grauw nou heeft. Ja, dan het Heerenveen waarschijnlijk niet volle won. Maar ja, dat kennen we eigenlijk pas in. Maar het gaat eigenlijk alleen maar om deze beiden. Ja, Drachten en hele mannen, wat die door ten opzichte van Heerenveen, daar zit nog het verschil tussen goud en zilver. Wils Drachten toch wel behoorlijk los is van de hele man. Ja, Drachten had je de turbo erop. Dat is wel ongelooflijk. ja. Ja, die rennen heel hard. Varen heel hard. Ja. Het VN. Nog steeds oer stuurboord. Ja, die gaan nou heel erg echt extreme slagen maken qua lengte, want dat is een enige kans. En nou maar hopen dat ze nou straks de vak begint te klapperen in, zonder dat ze aan het roer zitten. Dat betekent dat er door de orenboog beter worden kan. Ja. Daar zit ze nou heel voorzichtig. Ja, en hoe lang wordt er nog terugzield? Komt er nog een cruiserak? Want we zitten nu haast 10 of fjouweren aan. Daar gaan ze er terug. Ja. Want Heerenveen had er alle belang bij dat er nog even terugzield wordt. Ik denk wel dat ze maximaal zullen lid, omdat het gewoon een prachtige wedstrijd is, maar prachtig waar. En Ja. dus ik denk niet dat ze hebben geen enkele reden om hem extreem kort te houden. Hè? Dus Grauw. Wordt die bedriegen door Drachten. Nog wel de voordeel liep het mij. Maar Drachten liep het me toch echt verschrikkelijk soort gong te hebben. Drachten vlak op de kont van. Wat gebeurt hier alweer? Helemaal gaat er terug. Is er in maar je. zitten we eerst een schroefje te zeuren dat het een beetje Een saai beetje wordt. saai werd, ja. Ik je hem wat oppeppen. Nou, dat had geholpen. Ja. Er zit nog van alles in. Maar Deze wedstrijd. is helemaal in de war. Want Sjurgens even leek het toch dat Grauw meer heel min krijgt. In ieder geval ik net volle gang. Nee, en leeg. En leeg. Dus nou is het heel erg spannend hoe krijgt Heerenveen hem Oh, jongens. We groeien naar een climax. En die kan wel eens heel onverwachts worden. Nou krijgt Grauw weer een beetje wien en Ja. tippelt weer wat omheen. Wat zal die meisjes Oei, zwitten? Daar is het VN. Die is luid oer bakboord. Die komt op bakboord op die tonnendel. Maar hoe lezen de oren op dit stuit? Ik denk dat ze bij de halve maan nou heel dicht in de buurt Ik komen. wil het contrast wel eens even zien. Helemaal aan de andere kant van de maar. Ja, ze hebben het extreem opzocht. Het zo duidelijk is het. Ja, deze lezen toch leeg, hè? Dus dat is erg leeg. Ja, En ik niet volle druk. nee. Grauw. Ja, Nou, Grauw die zal het nog worden. ja die...
Maar ken die de ton al aan. Ze hebben die hindernis er wel hellen, dus ik neem aan dat ze nou meer rond te gaan. Ze kunnen hem correct al aan. Ja. Met de rechten, die had Grauw al in het vizier. Ja, Het blijven toch bijzondere wedstrijden, die finales. Ja, de zenuwen spelen natuurlijk een rol. En het is, als je gauw die wien een beetje inzakken, begint er ik te ziek in. Dus dan heeft niks meer in de hand. Dat kerst hem goed. Kerst wat we normaal lezen? Op het kapje? Nou, hij zit volop in de strijd, volop spanning. Hij shut alles, hij veelt alles, hij reageert overal op. hebben we het nou al in beeld? Sjurres even aan. Ja, daar komt Jereveen aan. Jereveen Die had de die- hele man al te pakken. Dat liep het er wel op. En Grauw, Ja, als er hier achter ons sluiten kan, dan krijgen we een nieuwe virtuele tussenstand. maar Ja. we hadden erachter ik nog, want die zit nog heger. Het is zaak voor Jereveen dat ze niet een klap voor. Ja, dat wil je altijd natuurlijk. Maar ik bedoel, als ik nog vallen had, dan bent we een heel soort meters. Dit kan wel eens een cruciaal Ja. moment worden in de wedstrijd. Heerenveen die gaat voor de helemaal aan het del. En hoe komt het met en kan Grauw de ton aan? Dat is ik nog net besjongen van u dit. Want Drachten liet ik volle heger te zitten. Nou, die zit heger, maar stuurt ik heger. Het meer druk ik, hè? Ja. Ja. Nou, hier is weer een goed beeld dat het vingen toch achter Drachten zit. Maar die is een mooie slag inroeier. Nog En één hindernis te Grauw gaan. met alles dwan om die tonnen te hellen. Die maakt heger. En dit kost ik snelheid. Ja, de shirt erachter nou dichterbij schouwen, hè? Niet een keer. En kan Drachten Grauw dan straks hier in mooi gong oerlappen. Dit is net het scenario zoals ze bij Grauw dreamt had, denk ik. Ja, hij hoort net beslist dichterbij te komen van, Nee. van de man op Grauwse schutje. Dat vinden ze helemaal niet mooi. Er is maar één duel interessant nou. Wat kan Jereveen nog ten opzichte van Als Drachten? je Want daar Grauw leidt het kampioenschap. en Tussen Grauw Drachten en maakt om, Jereveen. en Grauw maakt omheen al om Drachten Ja. erachter te horen. En dit kost meters. En Drachten, die wil ik wel heel graag in worden. Dus Ja, die gaat je best ik die heugel gaat- aan. En het veen is die te betiet. Jongens, het zwet omheen. Mooi niks zeggen. Nee, dat had ik niet Dat verstaan. komt er al. Maar Dit is dit toch wel een hele dreeuwt bijzondere weer ontwikkeling. helemaal bij Imekor. Ja. En had Jereveen dan genoeg gong om die tonnen te berinnen. Nou valt hij ik weer even heel stil. Hè? Ja. Dat is jammer voor Heerenveen, want dan komt er wat leuk om die tonnen heen en hij samen een oorsluiting. Maar nou, Grauw en Drachten die gaan wat omheen en komen hun er maar een gangje omheen en dan is het soms helemaal, zit samen erbij. Ja. En, maar nou rennen ze toch Jere wel komt vet. er De gang, ja. laatste tussenstand is Grauw 1, Drachten 2, Jereveen 3. Dat is nog steeds goed genoeg voor Grauw, voor de titel. Het Jereveen maakt nog één scootje inhalen, willen ze hier voor het eerst in hun historie onder de nieuwe skipper Sietse Brouwer het kampioenschap hellen, maar het kan nog steeds. Want er Maar- komt nog een cruiserak. Maar waarschijnlijker is haast dat er in een scootje Grauw in helpt. Zoals het hier lijkt. Het zat dicht, zitten ze al bij elkaar, Drachten en Grauw boord aan boord. En dan looit de Sietse Brouwer van het Heerenveen ik op Ian. Ja, het is nog niet zo dat Grauw Drachten samen voorbeeld. Nee. Want dat we dat nood van Drachten jongen hebben, dat lig ik op het varen. Wat een finale, wat een finale. Nou, hier mag het dit volgen worden. Lekker rustig, ontspannen. Ja, En dan ze krijgen al, ze hebben al willen. En dat de wind nou nog een lief beetje meer naar achteren draaien wil, zodat de fokker in moet. Hè, dan krijgt Heerenveen altijd het zuchtje. Tje, ja, Wat een daar god. gaat er al. Tje. Ja, wil ik liet je even uitpraten. Ja, douwe. Ja. Als je Heerenveen, die het nou nog niet. Die gaat nou omheen, die probeert de snelheid te maken. En dan gaan ze dadelijk naar beneden toe, maar die gang, en dan zetten ze de fokker ik in. En dan kunnen ze soms samen maar dat vlaagje maaien, heel lang maaien nemen naar onderen toe. Maar waarom stuurt het vinger ze heeg? In die vlaag, die pakt die druk even mooi. Oké, en wil daarvoor weer voort, want hij maakt het nou meer meters. Ja, maar hij denkt dat die druk van die wien langer hangen bloed als onder hem, zeg maar. Hij zegt waarschijnlijk een wienveeltje werd ze nou in zitten en dat bloeien ze zo lang mogelijk bij. En dat voorbij is, dan zou ze wel... Ja. Dit is letterlijk wel een titelgevecht, hè? ja, dat is echt je zit echt alles in. Ze gaat nog heel starig een zakje. Ja. En ze hebben even dat gangje oppikt, want bij de tonnenlonge zie je weer even een beetje stil. Dus je moest even wat snelheid maatje. Ze normaal dus het zaad, als de druk komt, dan in die verder wien, dan gaat het naar beneden daar, maar de druk. Zo lang mogelijk in die druk blowen. En als die druk voorbij is, dan gaat het weer een beetje omheen. Dan heeft de wien weer wat dwarser in de zaal en dan ga je weer wat harder.
Ze doen het nou eigenlijk omgekeerd, maar waarschijnlijk omdat ze dat veeltje er zit licenseren. Ja. Zorg het even. Drachten weer omheen. Die shut ik het vinger aankomen. Grauw weer. Want het is natuurlijk als je boord aan boord komt, aan de binnenkant, Ja. dan heb je voorrang. Grauw mooi als eerst om de tonnen heen, zoals het hier heen leidt. Nou had ik Heerenveen even de wie minder. En zit de loeter haast ingaan, want de fok die blabbert al wat. Ja, die hier er nou eigenlijk al in zitten met hem. Daar gaat die begrauwer in. Het langste cruiseraar krijgen we nog, hè? Ja. Goed, jongens. Wat moet ze daar doen? Ik bedoel, Drachten en Grauw die zitten deun op elkaar, maar kan Heerenveen daar munt uitslaan? Tja, het Heerenveen vaart nou pal achter deze twee scootjes. Dus alle wind die van achteren komt en hij gooit hem nog eens even breed uit, vangt hij op. Hij krijgt gong en hun net. Hij is altijd de eerste. Als de wien maar van achteren komt, is hij altijd de eerste die de wien krijgt. Ja. Dus dat is zijn kans. Maar hij had er belang bij dat Drachten voor Grauw komt. Ja. Hij had er dus belang bij dat hij Grauw dwingt om omheen te gaan. Ja. Oeh, er komen nog achterbelewers. Ja. Ja, Daarom daarom, het veld in, hè? daarom zette Heerenveen de vakken niet in. Dat zeggen wij niet, maar die moesten hier achterlangs. Ja. Want Heerenveen luidt op stuurboord en het orenskip luidt op bakboord. Dus Heerenveen moest ontwikken. Hoe dicht is dat god? En ik ben Grauw en Drachten gaat de vak weer naar de overkant. Ja, de wind die gaat weer meer naar het noordwesten daar. En ik kan die vak niet staan. Dat wordt het werken nou. Want elk meterke is nou belangrijk. Hier, elke meter telt, ja. Hoe komen ze uit bij die onderste tonnen? En als nou de camera zit dichtbij, dan zie je toch wel dat ze aardig gang hebben. Hè? Van, Ja. van achteren liep het krijgen, even shit het net op. Maar dit kan je niet bij Er zit nog goed ziel in. Ja, Ja. De spanning is helemaal waarom in de wedstrijd. Van kop af, gong Grauw is eerst om de tonnen heen. Liet de hele mannen voorbij gaan. Of liet hem net voorbij gaan, maar die gong hem voorbij. En daardoor moest hij ingevocht. En in het gevecht wie er hem hele mannen weer voorbij. Oeh. Maar kwamen er ook nog oorenscootjes weer bij. Dat gaat Grauw, ja? En Grauw die zit mooi voor nog erachter, maar het Dat gaan ze. zit al hier dicht bij elkaar, hè? Grauw en Drachten hebben op zich hebben het voordeel. Hè? Want het is altijd moeilijk verdedigen dat de wien helemaal rug van achteren komt. Maar nou bij de wien aardig dwars. Dus nou, Ja, dit is het voordeel weer, hè? Ja. ja, dit is beter voor de beide kopperinners. Ja. Dan kan ze redelijk makkelijk verdedigen. Er komt nog een heel spannend cruiseraar, denk ik. Dat is Ja. de enige kans waarschijnlijk dat de Gerben van Manen nog had om nog een keer om te vallen. Want het storken hoeft maar even door de kant te vallen en we gaan heel op podium dadelijk. We worden op ons wenken bediend, hè? We hoopten op een climax, op een spannende finale. Nou ja, veel spannender als dit wordt het net. Nee, dit kan niet mooi. Ze bleven contact houden en terug die wiendraaiing en bloezen ik steeds. Zelf soms de verkeerde klap in te gaan. Maatjes is het weer spannend voor ons. Dus we werden inderdaad op alle kanten op onze wenken bediend. Want Heerenveen, ja, die zit er nog wel aardig achter. Maar hij krijgt nou weer een liet ziegertje extra ten opzichte van hun. Dus hij komt er nou toch wat dichterbij weer. Ja. Dus en hij zat echt bij elkaar zitten en die wind die zakt wat in. En er komt weer een winddraaiing op zo'n onverwacht moment. Dan kan het nou weer helemaal hier komen. Even voor de duidelijkheid, nevens de statistieken van uw collega. Zo het zou wijzen dat bij een eerste plak Grauw op 42,7 punten komt. Als Heerenveen dan treden wordt, werd ze nou lezen, komen die op 42,7 punten. Exact gelijk. En dan jouwt de terugslag het resultaat van de laatste wedstrijd. En dus zou Grauw dan bij deze staan weer kampioen worden. Krijgelijk als Vlinie hier. En dat zou voor Douwe Visser zijn 5e titelbudgetten. Maar als Drachten voor Grauw komt, of achter het Veen, dan gaat het weer hoe de kop. Ja, het bloed even. Ze hebben een heel mooi script geschreven voor deze beetje. Bij deze keer. Mooi waarde bij besteld. Ja, ken het beter. Het kan haast net mooier. Friesland op zijn mooist.
En hoe lang lid de commissie van Snits hier terugzielen? We zitten haast op 20 van Fjouweren. Er kan nog wel even terugzield worden. Het waar is prachtig. Er is een palenvol publiek. Ja, En de strijd is hartstikke spannend. De streven is altijd een uur is 2. 2 uur zielen. minimaal, ja. Minimaal. Dus dan kunnen we nog een paar cruiserakken verwachten. En de meesten het net echt zwierhand fysiek, dus het is wel vol te houden. Hè. Je kan me voorstellen dat ze op Staveren en hele huizen ook, hè, dat weer van die hele wienwedstrijden, dan moet je op een gegeven moment zeggen van, nou, de eerste hebben misschien correct geen 2 uur zielt en de laatste wel, dan moet je uitschrijven, want als dan, dat het dan nog goed gaat is, dan moet je niet wachten tot er ongelukken gebeuren. Maar dit is zondag, kan je fysiek makkelijk gewoon, dus dan kan ik wel een kwartier of 20 minuten langer varen liggen. Daar heb je niet een hekel aan, dan ga je niet in het vet, want het is mooi waar op de wal en gezellig. Dus Ja. het kan goed doen. Een echte top 3 hebben we hier in het dijklassement. Met de nummers 1 en 2 van het klassement met Drachten erbij. Maar die draaien die zullen echt bepalen. Het eindpodium gaat eruit shot. Als hier wel eens een stukje glas naar beneden komt in de studio waar we zitten, had je schrikken van die knal. Dat we het jongen weer ophangen. Het wordt niet dat ouder Ja, van spanning valt de studio een stuk elkaar. Grauw looit nog wel voor op Drachten, maar ze binnen dicht bij elkaar. En dat ze zo dicht bij elkaar zitten, profiteert Heerenveen weer van. Die scoot deun achter op die man. Ik ken niet zien hoe dat ligt, maar de hele mannen die had een hele lege koersvaart in dit raak. Oké, ja. Ik ben benieuwd hoe 4 nou weer komen ten opzichte van deze treinschip. Ja, sure, daar is het beeld. De hele mannen. Die had nou de hele En die tijd- had eigenlijk een heel soort wien. Ja, die vaarten dwars ten opzichte van de windrichting. Er zit een heleboel druk in de zeil. ik mooi, hè? Dan hij het in de gaten speelt zie, hè? Dat is om samen aan te vallen. Dat vind ik prachtig mooi. Er zit natuurlijk een adviseur op, Mark Neleman. Hij hoeft er nog net bij die wat Olympische campagnes aan had. Ja, zij vallen even stil. Hè. Als je daaronder mooi komt de hele man nog niet hard ik vol druk. Hè. Die komt door hele wien zouden. En hele wien stilt altijd wat harder dan voor de wien. Mark Grauw houdt de koppositie. Correct voor Drachten. Heerenveen daar vlak achter. En nu wordt de strijd echt hier een basten. Nou maar de alle registers hier tenminste als je op het scootje van Heerenveen zielen. Want als ze nog wat willen, dan moet het nou gebeuren. Ja, en ik denk dat ze al vinden dat ze aan meer kansen krijgen dat ze een uur geleden tochten, zeg Ja. maar. Ja. Dus hun perspectief verandert ik steeds in positieve zin. Ja, daar is de hele Sure. man lekker aardig in de buurt. Ja. Ja, dat Die mag nog wel even uit. die met nog wel even. En dat hoeft voor Heerenveen ik niet, want dat jouwt hem wat minder vrijheid om te manoeuvreren natuurlijk. En voor Grauw zou het heel interessant is dat de hele man nou weer vlak achter Heerenveen is, want met Heerenveen weer heel voorzichtig manoeuvreren in. Dus in het begin worden de hele man wel futje, maar nu wil er hem wel dichterbij zijn, zou ik maar zeggen. Maar Grauw had natuurlijk nou in eerste instantie verdedigen op Heerenveen. Ja. En dat zou voor Drachten maar openingen creëren. Ja. Grauw had Wat helemaal doet geen... het Veen? Gaat hij erachteraan of gaat hij gelijk in ongeval? Dan wacht ze eens even aan. Laat ze eens even zenuwachtig match. Ja, dan zoen je ze. Maar gelijk hoe stag. Ja, ik denk dat ze even de snelheid erin brengen. Ja. Direct naar de boei draaien gaat meestal net het vlugste. Dat je de snelheid er het vier stuurt. Nou, even een gangje varen is meestal het beste en dan fut. En dan hopen dat er ik nog even een beetje minder wordt door deze boog. En dan heb je nog een grotere aanleiding om even fut te draaien. Maar je zal het dan onmiddellijk zien dat Grauw Drachten helemaal viert. En die gaat onmiddellijk met Heerenveen mooi. Maar dan had Drachten misschien nog een kans Ja. om daar nog bij voor te komen. Ja, kijk, Drachten heeft een hele grote kans om Jutta Dijprijs te winnen. Als Heerenveen die naar aanval gaat, dan gaat Grauw met Heerenveen mooi. En ja, als dat niet een goede slag is, qua wien, Ja. en Drachten er om terugrennen, dat is dan waarschijnlijk, dan kan die best als eerste door de finish komen. Maar dat kan Grauw helemaal niks schelen. Ze lezen gelijk in punten. Grauw en Veen.
Maar er wordt bij de SKS maar 1 decimaal achter de komma rekenen in het klassement. En dan loopt Grauw voorop in deze staan. Oké. 1 decimaal. Ja. Ik weet niet wat een decimaal is. Nou, dat is een komma. Oh. Toen had je altijd 2 nullen op een bankrekening en dan komt de komma, dan komt hij een bedrag douwen. Ik ben buzel in mijn nul. Maar letten we het Jesjen. Het Veernoesdag. Drachten draait mooi. Ja, dat zult Ja. Grauw. Dat zult het vinger we net minder leuk vinden. En Grauw zielt nog terug. Ja, maar hij wil in de beweging, zeg ik. Krijg aan het achterlijke koekje. Dat zou je bijzonder wijze dat er net mooi, hoor. Dan zit er wel heel erg iets moois lezen door diezelfde boven. Kijk me niet voorstellen. Het is alleen nog bijzonder dat Drachten dit doet. Dat hij net redeneert krijgt als wij. Dan let hij bij de duelsminuut vechten en ik ga aan de andere kant uit. Als hij voor de titel gaat, dan hier dat Ja. wel wat oors beslissen Maar- kent. Maar Grauw die shit toch perspectief daar, hè, want die shield nog steeds terug. Dit wordt weer vet spannend, zoals ze Ja, dit is geen verdediging wat je doet. Dit is gewoon leeuwen in die slag. Nou, je het Grauw is Ja. Oestag. Ja. Ik denk nou, ik zit nou dichter bij de wien of bij een rommere vlagers dat het een correct ziet. Want daar was iets wel direct maar Heerenveen mooi in. Dus hij shut en meer perspectief qua wien, richting of qua druk. Nou, en dat is altijd weer even afwachten. Hoe valt de eerste vlager in? Kerst direct opsnijden. Dat is dan dicht bij die druk houden kerst of zakken ze er eerst even uit. Hij kan hem vrij gauw hem opsnijden. En zuilt dit vol. Ja, nou hebben we het net zo goed gezegd. Hij is steeds heger varen, dus hij heeft toch jongen dat je die wien waarschijnlijk met Rommer Ja. stingen zal. En we nou, willen heel graag even zien waar de oren al is ten opzichte van Grauw. ja, nou valt het eruit trouwens. Ja. Want dan kunnen we Ja. het even in perspectief plaatsen. Grauw had hem heel min. Grauw had hem heel min. En hoe had de orenman hem? Wij zijn de oren. Daar rugs Dit jongens. zijn de maar dat- achterblues. Daar zijn de oren. Maar ja, weer los van elkaar. Het is nog lang net uit eten hier. Nee, ze hebben het Egypte niet goed genoeg zien, dus Nee. daar kan je geen conclusies van verbinden. Nee. En Maar je- dat het spannend wordt, dat is al heel helder. Nou wordt het oors. Maar dat goed is. Ja, je kiest net zo volle van Sezen nog, dit Leutel. Daar Ze is zijn Grauw sa- helemaal. Maar ja, dan ben we de oren weer kwijt. En ze hadden nou toch weer te pakken, het Ja. vlaagje. Hij laai even voor de. Ja, dit is goed. En nou had er hem... Ja. De hele man gaat er in ieder geval ram achterlangs. Ja. Ja, en dit is even een oude hoe dit zich ontwikkeld zal ten opzichte van Grauw. Maar Grauw die hing hem dan toch wel weer inderdaad heel mooi. Dus ik denk dat het wel maar 6 rauw rent voor hen. Zeker weten dat we het straks, als ze hier weer voor de 4e keer om die eerste boppers te tonnen draaien. Ja. En Grauw heeft natuurlijk hard het voordeel nou dat hij op bakbord op deze maand nou komt. Dus hij kan er wat permitteren. Voorlopig had hij de macht. Maar ja, het waar, de wien. En dit is ontzettend spannend voor deze mensen en ik, hè, want die zitten vlak bij elkaar. En nou, je kan je maar 1 keer goed door de wien in. De wien bedraaien. Eigenlijk moet ze nou naar links, eigenlijk uitzakjes is maar. En als dat echt gebeurt, dan moet ze draaien. En dan is maar de vraag hoe lang bloedt die volgende slag stingen. Ja, en dan dus het goed of het dus krijgt niet goed. Dit is een cruciaal moment in deze hele wedstrijd. Spannend, spannend, spannend op het achterdek hier bij Grauw. Hebben we de ton al in zicht. Heerenveen die begint heger te varen als Drachten. Ja. Ja, En je drachten hoe stag. Drachten gaat hoe stag. Drachten niet weer. Heerenveen gaat gelijk mooi. ik ben net vergeten, een fan hoeft alleen nog maar drachten voorbij. Ja. Ja. Maar dat... Die hebben Grauw eigenlijk niks te schaffen nou. Nee, Maar ze met de deze op snelheid Zeg je van mij? drachten wie hoort ik aardig, hier. Ja. Zeg jij mij? Maar dit zit net 4 meer van elkaar hoor. Nee, het is de vraag of Drachten dan nog vrij draaien kan straks. Want hij lijkt er nog wel voor, maar als hij weer terug de wien wil, of moet, dan moet er wel vrij draaien kunnen voor maar Heerenveen. Sjurgens Vingerlight al aardig heger hè. Ja. Ja. En dit komt ik, ja, Grauw giet je natuurlijk. Ik, omdat die bakboord light mooi voordeel. Ja, geen probleem. We weten ik net weer de tonnen light. Nee, Grauw mij wel voorblijven, dat is geen probleem. Had het Veen drachten te... Ze rennen wel heger.
Heerenveen. Daar is de ton. Heerenveen rent volle heger als Drachten. Drachten loopt er nog wel wat voor, maar ken hij straks. En Grauw met ik nog een slagje op Helly. Die kende Tonic. Dit is een prachtig kruisraak. Samen moeten ze erin lezen. En dan kan je erop rekenen dat Grauw een handje verder gaat de strek noodzakelijk. Die probeert Heerenveen deer te krijgen, zodat Drachten er toch wat tussen blijven kan. Ja. Dat schaakspel is nou aan de gang. Schustel Douwer die gaat volle verder als het strikt noodzakelijk is. Dus die neemt dadelijk Heerenveen helemaal de wind niet te zeilen. En dat mag ik peilen, hè? Want Ja. je kan, als je krijgt wat te vier zitten, dan lijkt het nou wel weer dat hij wat te vier zit, dat hij, en het is ik het afstand is ik nog wel aardig. Hij mag net Drachten de wind niet te zeilen nemen. Hij mag wel wel Heerenveen. En dat En is die nou, lezen naast maar. Dus Ja, dat wordt lastig. dat wordt een toer. Ja. Maar zat denkt er en rekent maar er. het lijkt erop dat het Veen Drachten voorbij zielt. Daar lijkt het er toch op. En deze zullen er alles om doen om dat van te komen. Ja. En dat betekent dat het Veen dan op kampioenskoers leidt. Wat een ontknoping op een snitse maar, joet. Zitten we eerst te zeuren dat het saai begint te worden, dan ga je dit weg. En waar komt de hele man? Komt er aan. Dat zullen we nou wel even. Nou. De hele man. Komt mijn poeltje dan helemaal uit. Hele mannen wint. En Master Heerenveen even zien kampioen. wat voor wien de hele mannen daar had. Ongelooflijk. En ken hij de ton aan? Nou, het is net eens belangrijk dat hij de Makkelijk. ton aan kent. Nou. Makkelijk. Dat ken ik net beschen, nou, Freek. nou, Ja, Ik wou, maar ik dat zit was er die geen poel. voor. Maar Sjoch, eens wat een vlaag die hele mannen daar krijgt. Dat bedoel ik. Ja, dit is voor Sjoerd, echt. Knik op een score. Ja. Nou, Nou, het erbij. En mijn gang. knikken. Die zien ze net weg. Ja, het vertekent heel erg natuurlijk, hè. Maar het lijkt Als die eerst is, valt het wel mee. En nou krijgt Grauw die wien ik. Maar dat is ik net belangrijk, voor het vinger tenminste net. Het zit er nou een beetje om spannen. Ken Drachten straks voor het vinger of net. Die had toch wel weer een gotje slaan, maar het vinger zit volle Hoe komt heder. dit, jongens? Ja, hij is ervoor. Ja. Hij is Hij ervoor. is ervoor. Van Hele Fjouwer mannen naar weer om. in één slag. De hele mannen. Van Fjouwer naar Drachten één. hier door staat. Nou geef even zien. Ken Drachten voor het vingerdel. Drachten eruit heel krap op een boei. Ja. Nou, Sjö, Jere. Stuurboord. Ja, Sjö had natuurlijk Lloyd al op bakboord. Wat doet Sietse Brouwer? hij draait hem eronder. Ja. dit Alle wordt risico's, spannend. maar best net wat te let. We kennen net zien. Zijn we dan nog een protestsituatie krijgen? Nee, hij laat vol. Oeh, hij loopt vol. Ken er hem om? Ja, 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 ken er hem nou om? hij er op tijd op gang. Vallen ze net voort? nee. Nou, dat kennen we even, maar hij krijgt wel zijn volle gang dat hij hem er wel boven snijdt. Nou, Maar de bekende Het opzichter. klassement staat op een kop in één kruisrak. ja, hij krijgt hem. Sietse Brouwer krijgt de win. Op die, volledig reglementair, maar ik alle risico's nemen. Ja, en dat mat je, hè. Dat moet ik Is beslist. dit een titelstrijd? Hij loopt nog wel onder de ton, ja. Ja. Even zien, maar het skipke wel heeg, hè. Hij krijgt vrije win. Hij krijgt gang. Hij kan wel omheen snijden. En we Ja. zeggen ik wat voor wien hele mannen kreeg ze krijgt hier, hè. Ja, hij loopt er heel erom. Ja. En nou, Heerenveen op titelkoers. Heerenveen, zeg ik. nou moet ik hem heen. Hij draagt met eronder sturen, want ze mag hem er nou net weer boven komen letten. Maar hij komt er heel keurig omheen. En nou moet Heerenveen hopen dat de hele mannen voor Grauw blijft. Ja, Ja. dit zak. Want daar leidt echt nog een wisselgeld voor Grauw. Heerenveen die giet. Douwe die had het net meer. Die komt je net meer bij. Want ja, nou met Grauw de hele mannen weer voorbij. Tenminste, Waar? uit het perspectief van Ja. Grauw, jongen. 6 maar 1 vanuit mijn perspectief. Ja, Maar vind ik, ja. Nou, Ja, dat ik meen het partijdig versus natuurlijk in daar deze rol. is je gewoon gast, daar moest partijdig wezen. Ja, oké. Nou, X's, de finish erin. ja. Ja. Ja, en daar is het. Daar wordt Alleen maar met de pool bezig. Ik zit al op goud in de pool. Maar mensen, wat een strietje op een snitsen, maar hoe kan je het uittekenen? Alfred Hitchcock zou er niks bij wezen. Ja, dit hier in zijn film van Maatje Murray. In één slag Het de wordt hele gelukkig nog een mannen keer filmen. voor het hele geheel. Grauw leidt voor het veen. En dat gotje, maar de hele mannen. Grauw is ik wel weer aardig. En hoe vier kan het veen Grauw nog bedriegen? Ja, nou wordt het echt interessant. We gaan laten de finish Er erin komen. rent Hoeveel tijd krijg je nou Fjouweren nog? intussen. Het is samen het voor Fjouweren. Er kan nog 1 of 2 kruisrakjes in. Maar hoe lang wordt er nou nog troshield? Ja. Grauw rent harder dan de hele mannen, lijkt het in dit rakje. Ja.
Ja, hele mannen die het hem ik wel heel mooi hanteren. Ja. Want hij Maar, Sjurgens, het is wel een gatje, hè? hij ging 4 achterlangs, de slag ervoor nog. En nou maat ik grauw dingen weerje. Ja. En hoe je het helemaal naar daarheen. Ja, dit is een dilemma. Kom Dit maar is even op met die virtuele staan. Die willen we heel graag nog eens een keer zien, maar die gaat weer oer de kop. Ik denk dat Lemmer nog altijd... Nou, Lemmer zo'n, Akkerum 8. Dan kan het plakje draaien ook nog wel eens spannend worden. Laten we ik eens even de orenscootjes nemen. Want ja, natuurlijk gaat het hier om het kampioenschap. De hele mannen, het luidt op kop. Grauw 2, Drachten, Fjouwer Jereveen. En dat is natuurlijk correct om. Maar Ja. dat wie bij de orentonderronding. Dat wie Fjouwer is Drachten en Treien Jereveen. 4 lang waar, 6 Jouweren, 7 Jennewoord, 8 Woord zijn, 9 Akkerum, 10 Huzum, Alve Snits, 12 Lemmer, 13 Ljouwert, 14 Zuidwesthoek. En dat wie maar de laatste hele winste ton. Maar in dit hele kruisrak is er nou al heel soort weg verhoren. Dan zag ik in één keer Lemmer Fjouwer plakjes op schouwen. We houden hem even in de gaten voor jou. Het startskip, het finishskip in dit geval, want... Dan komt er nog in een Ze kruisrakje. staan clear bij de vlaggen. En het schot. En waar hebben we de finish dan? Die zal voor het starteiland wezen. Die zal voorbij Boei 2 wezen. Helemaal op kop. Dan moet ze hem nou met de vlaggen ik omheen gaan. En nou hele mannen bij de Ja. onderboei is. Ja, Maar voor dus, oors is er nog een kruisrak, hè? Oh, zit er nog een kruisrak. Even zien. Hij staat clear. Ja, daar is hij. ja. De finish komt erin. We beginnen naar de absolute finale van het SKS-kampioenschap 2018. En als het sabluwt, zou het no leidt, dan krijgen we een nieuwe kampioen. En dat zou een daver in een verrassing wezen. Maar we zijn er nog net. Er kan nog van alles. Het wordt of Grauw of het Jereveen. En dat moet alle keer beslikken worden in het laatste kruisrakje. En waar leidt de finish dan? Leidt hij bij de Boppeton? Denk ik, hè? Ja, dat kan we in het zien. Dat Ja. lijkt het meer logisch, want Ja. die leidt ik relatief dicht bij het publiek. Ja. En bij het eiland. Dus dan zou ze nog wel met het merkteken nou zitten. Ja, daar leidt er hem. Je voor het starteiland. Oh bliksem, dit is ik een heel gevaarlijk gebied. Want de just die vlagen door die mar heen erin. En dat ze zat echt bij elkaar is, kan dat nog zoveel invloed hebben. Dit kan echt tot op de laatste seconde kan dit nog verhoren. Jongen. Wat gebeurt er hier al hier? Het veer moet nog om de onderste ton heen. Het God met Grauw interesseert hem helemaal niks. Als er maar net in je scootje tussen zit. En Grauw. Je moet de halve man Die voorbij. maakt de hele mannen voorbij. En wat doet de hele mannen? Zie je? Ja, die wil in worden. Ja, Dus die zal gewoon, als Grauw draait, zal zijn Sheriff, mooi klappen. sheriff. En daar krijgt de hele mannen de Die krijgt vlaag. Ja, En ja. Grauw krijgt hem wat jeder natuurlijk. Ja, Die kent er heger. Maar er zit wat metertjes tussen. maar er komt weer minder in achterover. Ja. En die krijgt grauw ik wel weer. Ja. Als alles goed is. Dat is zo mooi. Sorry, dat zou wel logisch zijn. Onderweg naar de finish. Nog een mooi lang kruisrak. Grauw luidt het heger. Grauw eerder wat beter terugkarrelen tussen dat Die is midden. toch die finish. Het is de vraag straks dat de hele mannen voor Grauwdel kennen. Hele mannen wel voor. Maar het het nog lang niet won. Nee. Nee. En waar had Jereveen het dus net in eigen hand? Ze binnen fruitskarrelen. Ze moesten beslist dicht achter Grauw zien te komen. Dat is hun slagen. Maar er zitten nog 2 scootjes bij. Drachten en de hele mannen. Ja, sjug eens even. De hele mannen krijgt hem in. Grauw nou ik weer wat minder. Ja. Ja, dit is... als dat Wienstra draait, het de achterste er altijd meer En ligt Grauw dan. gaat door de wien. Ja. Gaat Grauw door de wien. Hij mutterde er weer. Een hele man. En hele mannen draait. Die verdedigt. Ja, die maakt mij. Die is al onder de letterkant. Ja. Want hij moet Grauw net de kans aan om te draaien. Want dan verspeelt hij zijn eerste plakje alsnog. Nou ja, de hele man had natuurlijk de meest betoefde skipper achter hem aan. Ja, daarom. Die Mooi, ervaring. een heel lienig snel skip. Ja, dit is echt een situatie die waar Grauw en zijn skipper heel En erg wat sterk kan zijn. Jereveen nog? Dat God is aardig grut. Maar ja, als zij
in een minderslag te lanen komen, dan kan daar ook nog van alles gebeuren. Je ziet Hyde van de jongens, toen kwam ik Ja, het beeld komen. Pieter Brouwer. Oh. Die had ik enige spanning in zich zitten. Nou, gelukkig Ja. maakt er wat ontwerp Klaas maar de pers Westerdiek wordt. speelt een sleutelrol hier in het SKS-kampioenschap. Waar je dat tocht. De Ja. hele week had er op de hele 14 dagen net op het podium staan. En nu is hij de persoon waar het om draait. Hij bepaalt of het Grauw kampioen wordt of het Jereveen. Grauw het weer oostdag. Grauw het weer oostdag. Ken de hele mannen daar nog voordeel. Ja. Die kende nog voordeel. En die gaat gelijk mooi oostdag. Ja. Dus dat Tuurlijk gaat hij mooi oostdag. Draait hij op tijd. Die Nou, dat draait ook op goed. tijd. betekent dus dat ze denken dat ze de finish hierin kennen? Of is het gewoon verdedigen. Ja. En als zij 2 keer draaien, hoe het kennen die andere man dan nog bij komen? Even zien, waar hebben we op de horizon? Daar Boppeleitenton. En Grauw gaat weer. Grauw gaat weer oostdag. Ja, wist, die maakt echt wat muziekje. Ja. Ja, ja, ja. Dus Alles had er of zilver. niks. Alles of niks. die Wat toch hun nou? Ze hebben dus geen niks meer finish. Dat is gewoon puur tactisch varen is dit. En Grauw die probeert halve maan van hem auto scootjen. Ben je nou te letten helemaal oostdag? Want Ja, Grauw die doet het heel goed. Helemaal een koer niet draaien, want hij heeft te meer snelheid om te draaien. Dan valt strikt de volle uit. Dus hij moest eerst die gang weer pakken. En Grauw neemt het initiatief, dus die bepaalt op basis van zijn snelheid wanneer hij vet draait. Ja, en hele mannen die kunnen alleen nog maar reageren. Dus die is eigenlijk altijd een beetje te let. Hij had het enige voordeel wat er had, dat is dat er al voor leidt. Grauw gaat weer. Ja. Grauw gaat weer oostdag. Ken de hele mannen er nou nog verdeel? Jongen, wat doet de hele mannen? Het komt heel... Ja. En ze krijgen op Ja, 10 te ze- vlaag. Ze Grauw die krijgen... krijgt hem heel min. Oh, Dan kan dit wel eens heel beslissend worden. dit ene vlaagje, En joh, dit, op de midden kan wel eens... Potverdorie. Ja, de hele Ja, het mannen. publiek is razend op mijn kant. Ja. Die krijgt hem heel mooi. En je nou gelijk oostdag. Ja, Ja, maar die maar bleef ik- erboven. Ja, Het liek het mij jere. Maar hebben wij ook nog beelden van Drachten en het Veen? Zitten die nog een beetje? Ja, ja. Het Heerenveen die had Drachten in de bossen. Daar liep het mij net zo vol om te komen en die krijg ik wien. Ja. Ja, en Heerenveen krijgt het meeste, want die laat het binnenste. Die laat het dichtste bij de wien. Jongen, ja, Daar hebben we en Grauw. Sjurgen En Grauw daar straks. hebben we de hele mannen. En Sjur straks Grauw is bij het Veen komen. Jongen, we mooi wel een pilsje onder de tong gaan zo langzaam maar Ik vind het wel spannender dan zo aan het helemaal zitten. Maar het gaat eruit. Ja, kies er nou helemaal eens maar zien. Het Veen bij Grauw. Het Veen Oeh. nog wel op stuurboord. Het maakt het voor het Veen helemaal niks uit. Had de hele mannen er maar voorblijft. Sila zei nou Sarom, Grauw of geen zij nou. Was zij nog beziekje dat Veen zij hindert we dat Drachtender? Ja, want ze zeggen wel dat. Misschien wil je dat ze Dat ze denken van nou dan geven we maar 12 voor. Maar ja, dat maakt het dan moet er niet tussen zitten. Hij is al eerst bij de finish. Ze kan nooit Heerenveen samen meer ophouden. Dat ligt Maar in de haar. Sjen Sangong wat het vinger had ten opzichte van Grauw. Hij rent er haast onderweg. Hij ziet het hem wel. Wat Hij had- gaat er wel heen, is je wel. Wat had Grauw de scoort nog Ja, om? hij gaat erheen. Geet erheen. Hij Geet erheen. Heerenveen niet meer draaien, want ze kennen niet meer draaien. Maar Gerrit Scott. En En de dat hele betekent dat man. de hele mannen dus hier het wint en het kampioenschap bepaalt. Want dit betekent dat Jereveen hier de titel wijkaapt. Correct voor Grauw. Wat hing het er van nou? Wij moeten naar die oren twee man. Tje. Grauw vaart op het Heerenveen. Wat is nou de tactiek? Ja, Maakt het niks meer uit. Heer Grauw die probeert Voor de Drachten. titel maakt het niks meer uit. Grauw die probeert de Drachten. drachten ertussen te krijgen. Ja. Ja, dit is tactische schaken hier. Ken Jereveen oestag. Ze gaan of ze kniepen. Jongen, maar hoe 4 keer dit zetten? Ze beziekje dat drachten er nog tussen zit. Daar gaat Grauw. Had er Drachten toch nog wat mooi- in de trucendoos? Ja, dat is... Voor Grauw met drachten ertussen, voor Jereveen met drachten er net tussen komen. En dan kent ik zo wezen dat Het vinger maakt ze gewoon komen bij op Grauw bakboord blijven. aan. Ja, Maakt het niks uit wat Drachten doet. nee, maar dat hij ertussen zit, dat is de tactiek van Douwe West. Ja, maar als ze erop zitten blijven, kan er nooit in tussen komen. Want ze komen op bakboord op de ton aan. Dus ze hebben altijd voorrang op drachten. Grauw, ik vind het prachtig, ja, ze bestellen nog alles uit de kost om hele wien. Ik zie ze al hele wien varen. Dit is schaken. Jongen.
Drachten Oerstag. Ken die stuurboord voor die man wel. Grauw had Heerenveen heel lang voortbracht. Het maakt het niet uit. Nee, het is Heerenveen wat op kampioenskoers vaart. Sietse Brouwer. Drachten, stek hem er maar oer. Nee, die komt door stuurboord aan. Oh, en de camera's erbij. Nou, dat hoef ik ze net eens te vertellen. Want wat een vreugde-explosie met je straks komen. Drachten hoe stuurboord. Die maai- Zo Ja, maar- komt er al in tussen. Ja, Zo komt er al in tussen. Ja, Ja, ze had hem. Ja, Grauw had hem. Grauw had hem. Wat een tactisch pulsje hier van Douwe Visser van Grauw. Jongen. Ja, topniveau. Hoe bestaat Topniveau. het? Wat een wedstrijd. Nou, ja. Jong, Ja, wij horen... zo'n mooie titel die win je voort natuurlijk net weer dat je op de Oh. finishstreep na 14 dagen in je Nee, skipje ertussen zielen litten zodat jou de titel had. Hoe Godzo. bestaat het? Geweldig. En die tactiek. Hele Wien op Heerenveen aanzielen. Ja, maar ik het schakeling van het ene moment nog vanuit de ene tactiek en dan direct weer schakelen naar de enige mogelijkheid. Dat is dat direct juist. Dat is fantastisch. Ah, deze man had toch echt heel mooi zield en knap zield. Maar de teleurstelling zal ik... Ja, wat gebeurt er met je hersenen? Ik bedoel, zo raar ken hij net in de Westkirkeli. Er is zo vol het er in die mensen in Holland spelen in die ene uur tijd. Dat is onvoorstelbaar. Nou, in 4 minuten tijd Ja. leek het Ja. mij haast. Zorg je de reacties. Yes. Hoe bestaat het, het? Je lissen op goud. En dan in het allerlaatste kruisrakje wil je zo'n mooie slagmeidje. Wil je toch nog voortbracht. Ja. Hier, de hand niet hier. Ja. Ex-equo qua punten. Maar ja. de laatste uitslag bepaalt. Ik kan me voorstellen dat het heel goed aankomt. Maar aan de andere kant, je moet ik herkennen dat het tactisch heel erg knap is. Maar dat beseft mij er nou even net wezen volgens Nee. mij. Dat is heel... Snap ik. Wils wij douwen sjuggen en hopelijk skekelen ik maar de livestream even naar. We hebben even geen verbinding, dus Nou. Dan wordt dit nou al een memorabele dag in de geschiedenis van de SKS. Want ik ken me net een kampioenschap heugen wat zo spannend weer. maar we sjuggen ik nog even naar plak treien. Want als Akrum Lemmer nog voorbij gaat, is Akrum treien. Dus Akrum en Lemmer. Het derde plakje op het podium. Jongen. Hebben wij beelden van Akram en Lemmer? Nee, ja, betrekkend treus. Oh ja. En hier in herhaling. Grauw wie helemaal trossielt. Om Heerenveen er wat achter te houden. Hij komt precies voor Drachten uit. Want dat scheelde ik nog net zo volle. En sjug maar eens even uit Scott. Want dan hebben we het in de gaten. Scott Drachten. Dat is Scott Grauw. Scott Drachten. Zit maar een peer tellen En tussen. een peertel En tussen. weer een peer tellen letter Heerenveen. Hier het veen. Nee, die koe ik net. Ja, dat draaien. Die zit toe. in de tangen. Die zit in de tangen door de tactische beslissing. En dan, daarvoor ben je adviseurs op achterdek. Dat je skipper gewoon sturen kennen. En dat je... Ja. En Heerenveen hier de pech toen Grauwen opzag dat die Wien wat naar links draaide. Dus toen kwamen hem beter te lezen. Ten opzichte van Heerenveen. Dus Heerenveen kon nooit draaien. Het is ongelooflijk. Lemmer daar. Zie, Akrum. dit is ik nog weer een dingetje. Jenne Woord. Ja, we hadden ze nog net neemt je het hast, maar... Ja, daar ben we net een tak om. Hey. Maar ik denk dat Akram, dit ik wel, ja, dat ken ik niet zeggen. Ik denk dat Akram het zaak ik wel aardig in de bus hebben. Die draait dadelijk naar bakboord. Maar ik ken niet helemaal zien hoe heeg het Lemmer leidt ten opzichte van Akram. Dat is eigenlijk moeilijk in te schatten. Lemmer die draait, dus die gaat toch een risico nemen. Die gaat in een aanval. Dus ik denk dat Akram voorleidt. Want anders zou Lemmer dit net want, denk ik. Als die dacht dat hij het in de handen hier. Dus hij vindt dat er nog een klapmaatje moet om het duel in zijn voordeel te beslissen. En dan zie je dat wel afwachten als de winnaar, duidelijke winnaar geweest hier. Wils we hier de kampioen 2018 in beeld hebben. Een paar seconden voor de finish wisten wij nog net waar kampioen worden zouden. En de G van Grauw. Jirre van Grauw natuurlijk. Jenne wordt door de finish, maar Grauw is kampioen. En Jenne wordt in ex-eco qua punten op het tweede plak. Heerenveen. En nou is het even benijd hoe het maar Lemmer
en Akrum komt. Ja, maar die hebben onderling natuurlijk een heel liets verschiltje. Voor jou het ziende. Jersje Akrum. En dus de ene die het voor de oren eindigt, dat bepaalt het derde plak. Pieter Meter. Die gaat je door de wien. Lemmer is nog net te zien. Die laat wat heger. Ja, Pieter Meter is denk ik degene die deze strijd is je voordeel beslist. Ja. Ja. Zoals het liekt, Akrum op koers voor een podiumplak. En we zeggen, krijgt al even wat van de ontlading. Die enorme ontlading daar op het achterdek. Want wat had die het Joet spannend maken. Het scootje van Grauw. Ja. Vast op Ian. Ziet je weer kwijt. Toch weer naar Ian. En dan op een finish nog bepalen matten wilst het Broensjegget naar Akrum. En dus de Lemmer daar vlak achter. Dus op positie 4. Ook dat weer dus een hele spannende strijd. Hè? Ja, dat zie je toch nog echt bij elkaar als dat we ze krijgen meer te zien. En dat is voor Akrum mooi, voor Lemmer minder mooi, want die wil graag een keer op het podium, want die wil een PK4 geweest. Maar dat zal er dan nog wel weer worden, denk ik. Maar om op Grauw weer om te komen, ja, die ontlading kan ik me heel goed voorstellen. Als je zo vaak pillen dat je te ontvlen bent en dan toch weer winnen, ja, dan krijg je steeds meer die emotie erin zitten natuurlijk. Hè. Dan krijg je die ontlading, die is dat dan gigantisch. Als de hele beetje op kop zielt, in een soevereine positie, heeft dat langs vol in. Maar nou bouwt dat, die spanning en die emotie bouwt op. Het is geen 5e titel, maar ik kan me haast voorstellen dat het misschien wel de meest bijzondere wordt. Dat is zeker, dat weet ik 100% zeker. De eerste titel is altijd, is altijd de mooiste, maar dit is wel de meest bijzondere. Dan hebben we het podium hier op de Snitsermarkt dus bekend. In het klassement is Grauw de nummer 1. XC kwam maar Jereveen, maar toch een beter resultaat in de laatste wedstrijd. Het kampioenschap. 2 het Jereveen. En Akrum op het nipperke nog voorbij de Lemmer naar het bronsjere in dit SKS-kampioenschap. Goh, en dan kunnen deze bemanningen hun na 14 dagen realiseren wat ze versield hebben. En wat leidde prijzen aanvoert, wat weer die finish belangrijk. Een peer tellen en dan hebben we het op 14 dagen ziel. Ja, het is heel bijzonder. Hè? En het is, ik joe het weer ontzettend knap ik van Heerenveen. Hoe ze eigenlijk vanuit een hele minnenstaat, weet ik niet precies, kunnen we niet goed zien, want we zullen het van de andere kant houden. Maar in ieder geval, de eerste boeironde niet geweldig. Dat ze dan toch de scherpte houden om toch starig om weer terug het veld heen te komen. Altijd op een kansen was hij, dus altijd scherp bloeien. Zeg ik echt nooit verslijnd vielen. En dan is toch wat dat doet met zijn team en die kansen. Die hoort dan heel lang iepen. Ja, en dat het dan krijgt in dit voordeeltje valt voor Grauw, prima, maar dat jij bij de strijd. En er is altijd een winnaar en verliezer. Ik wil in dit geval niet eerst spreken van een verliezer. Want ze hebben gewoon prachtig zield. Maar dan moet ik in 1 worden en dan moet ik in 2 worden en 3 en dan moet ik niet in 14 worden. Maar dus, die koppere groep die had het voor die wel heel erg spannend maken. Dat is fantastisch. En Ja, want zelfs in het laatste rak gaat Jereveen nog eerste lijn. Ja, dat is uniek. Maar wat weer dat een allemachtig tactische slag van Douwe Visser van Grauw. Hij wist precies van de hele mannen, het waait er doorheen. Er zit te min ruimte tussen. Ik moet er nog een schipje tussen zien te krijgen. Hij had Jereveen in de tangen. Hij liet Drachten dichtbij komen. Ertussen komen eigenlijk. En dat gaat om seconden, letterlijk. Ja. En het levert goud op. Ja, seconden en meters. Hè. Hij moest precies op het juiste moment draaien dat er voor Heerenveen blauw uiteraard, maar ik voor Dinges blauw. Hij moest voordrachten finishen. Ja, en die moest er precies tussen zitten. Nou, als hij dit regisseerd had, dan ik hier hem altijd al heeg, maar dan stijgt er helemaal niet meer achter. Dit is fantastisch. Daar is de hutskakel, ik ken dat van gewoon niet volhouden door de finish komen. Via een normale finish om samen te zeggen. Maar dat je die kans voorbij gaat zeggen en dat je dan die tactische beslissing neemt om dan Heerenveen maar een hoek in te zullen. Nou, dat is echt een topprestatie. Hogere scootjeszielkunde weer dit Joert. We zijn bedoeld met een fantastisch mooie strijd om dat podium. Ook in de middenmoord hele prachtige dingen die we zien hebben. De strijd om het podium, het hele podium, is aan het einde te bloedstollend bleun. Grauw wint hier het SKS kampioenschap 2018. Jereveen krijgt als vliegen hier
achter Grauw tweede, maar ze bin een stik dichterbij kwam. Ze ha Grauw zwitten litten. Ze hien het goud in handen, maar in de laatste seconden toch, nee, het zilver ta. Ze maaien grutskwijzen op haarzelf, ze ha prima zield. En Akkerum, ja, die pakt toch keurig een bronzen medaille en sluit ze een wat stroef begin van het kampioenschap toch keurig. Oh, want eerlijk is eerlijk, als je op podium zielen kennen, dan had je het goed in. Als je podium zielen kennen, dan kan ik eerst worden. Hè, en dan kampioen worden in dit verhaal. En ze hebben heel gedegen zield, het hele reeks, geen risico's genomen. En dat shift dan dat wordt dan beloond met een ereplak. Dat is prima. Dan was het een paar keer mij maken dat je op dit wetter het kampioenschap vieren moest. Dan is die finish west. Dan staan al die mensen op een kant. Wat gebeurt er dan? Nou, dat verhoorde ik niet naarmate de jaren vordering natuurlijk. Hè? Want dan wil je dat toch een beetje zakelijk is, wat het zijn misschien. Maar vooral de eerste paar keer is het natuurlijk, krijg is bij de jongens van de scootje van Grauw nou. Ja, dat is zo enorm, dat gevoel. Steertejacht. Ja. Dat hier is toch dan ook altijd. Dan had zeker ik de nodige mensen commissarissen aan boord gaan. Ja, ik heb er een paar jongens, ja, Nijpels en Jorritsma en Wiegel nog geloof ik. Ja. Ja, en nu hebben we Arno Brok als commissaris van de Koning. Ja. En ook die maakt het nou voor het eerst mee dat hij de nieuwe scootjekampioen. Feliciteren mij. Ja, die hier week ook regelmatig in of op het volle schip. Want dat is hier natuurlijk toen destijds de burgemeester van Snits. Ja. Dus die kwam ik altijd even langs. Nee, dat is altijd hartstikke leuk. Ja, dat is, dit zijn momenten die bloedt in het hele leven gewoon bij. Hè. Tuurlijk durf je niet alleen nog om. Het gaat ik om het plezier van het ziel en zo het heen. Maar dit is wel echt de kers op het taart. En dit maakt het in die zielersleven gewoon helemaal oud als dit een paar keer beleven is. Familie op het wetter. Ja, dan komt zoonlief binnen. Ja. Ik weet niet wat er wordt is even van in de drakte. Nevens de track and trace is hij hier het eindige op een plak tredje. Hij is nou dus onderwijs naar de finish. Ja. Maar wij zeggen, wat zijn die krijgt al over de finish. En die staat hier nog erachter. Dus het zou ik zomaar kennen dat hij nummer 14 is, Joert. Ja, Pascal, nummer 14. Nou, ik ben benieuwd. We hadden onderwijs heel weinig van hem short natuurlijk. Dus dan ben ik benieuwd naar wat ze straks het verhaal vertellen. Wat ze al beleefd hebben onderwijs. Daar is ik nog wat evalueren. Daar is ik nog wat evalueren, denk ik. Ja. Maar eerst maar even naar Omke Douwer, denk ik, voor Jappie. Ja, wij moeten eerst even het familiefeestje vieren. Hè? Dat komt helemaal goed. En dan halve maand, dat ik dan een omke zit van me. Dus ja. Het ken het verkeerd. Toch nog een dijtitel voor Klaas Westerdijk. Ja, hier maar halverwege net toch, maar het is uiteindelijk, door die fantastische slag naar de Gulta is dat er toch maar weer, heeft ze toch alles weer hersteld. Ja, en daarmee lieke hij het Jereveen in elkaar te spelen. Ja. Want Grauw moest een plekje naar achteren. Maar er weer nog een scootje drachten, dat van Jeroen Pietersma. En die zorgen ervoor op de finishlijn dat Jereveen naar het vierde plak ging en dus zilver won in het eindklassement. En Grauw zijn vijfde goud pakte. Nou, dan hebben we ons net verveeld, Joert, deze hele week eigenlijk de 14 dagen net. Want er is toch, als het even weer omhelst, een soort bad in dit kampioenschap. Ja, er is een hoop moois gebeurd. Er ben ik hoop zorgelijke dingen gebeurd bij boeien en mensen die gewond raken binnen. Het is alle keer emotie natuurlijk. En van emotie, om die emotie durven we om sport. Hè. Maar het ene is mooi aan het horen, maar het is wel een heel kleurrijk verhaal van dit hier, zonder meer. En dan zijn we aan het aankijken, Marten, want het is weer voorbij voor een hier. Ja, dan kennen we hier hoe jeuzelen en praten en beschouwen en naaipraten en na je plan, maatje. We hadden dit een schof aan de kant, dus de weekend wat rijden, dan is alle stof neerdaald en dan beginnen de meesten toch alweer over dingen te praktiseren die takken meer beter mutten als dit hier. Dus dan kunnen we naar de toekomst zien. Maar we gaan eerst even... Een huldiging. Er is hier een feest. Er wordt wijdweidig waarom zien op deze 14 dagen. De kampioen die krijgt straks het zilveren scootje in handen. De nummers 2 en 3 die worden eerd op het podium. En alle orenbemanningen zullen mij zien al
Nijgeniertje van dit SKS-kampioenschap. Daar gaat een vlag omheen. In dit geval is het de kampioenswimpel van zelfs de kampioensvlaggen voor Grauw. Zij ha het hele kampioenschap er bovenop zitten. De marges liets houden. En Zadwaande wie joert een tweede plak genoeg om Jereveen erachter te houden. Laten we net vergeten, Jereveen gang als nummer 1 de laatste dag in. Hier maar een lietse marge. Oer op Grauw, maar die marge die bleek net genoeg om de titel te pakken. Nee, ik denk dat ik hierin dit soort cruciale momenten echt schenk is. Dat zijn mannen als Douwe Visser van Grauw, dat hij echt een heleboel ervaring heeft. Dat daar terug een stukje rust soms meer in nodig heeft om dit soort problemen op te lossen. En ik denk dat hij wel op dit moment even een van zijn grote voordelen geweest is. En ik ben erbij, al die skippen erin een lieke hut. Ja, en ze hebben toch elke keer, ondanks dat ze soms heel slecht starten, of er omstandigheden slecht uitkwamen bij de eerste bovenboei, altijd bij Krek als Heerenveen. Ik wil altijd weer zakelijk shield en zoveel mogelijk risico vermijden. En ben ze toch elke wedstrijd weer naar voren komen. Ja, dat onderscheidt ze toch wel wat van de rest natuurlijk. En dan hoort het op het lijst, daar die kansen even. Nou ja, en nou is het in het voordeel van Grauw uitvallen. Ja, dat hij lieke makkelijk voor Heerenveen uitvallen kan. Maar beide rondes qua snelheid niet eerst uit ten opzichte van de rest van de deelnemers. Nee. Maar ik zeg gewoon, allebei de schippen hebben gewoon ietsjes betrouwbaarder zakelijke shield. En hun slechte starts of boeirondingen of cruiseraken echt elke keer weer compenseren kan terug goede slagen te maken. En dat loopt bij hun wat hoger als bij de gemiddelde. Nou, en daarom ben ik terecht in het waar. En Akram en Lemmer, ja, die had toch wat wisselvallig geschild. En dan zie ik dat derde plak heel erg blauw voor meerdere mensen. Maar we hebben toch wel echt de meest constant op dit hier. Kunnen we jonken de alneemde scootjes dan toch echt constateren dat er echt wel degelijk jonge skippers onder zitten te komen? Want ik neem toch even een Ljouwert, een Willem Zwager die gewoon toch wel 3 titels pakt had. Ja, dat is heel bijzonder. De situatie op Staver, dat dat oors uitvallen wie je voor hem. Dan hier hij tot op het laatste ik mooi dient. En wat zien ploeg, dat jouwt niks. Wat er op Stavering gebeurt, dat het iets dient met die ploeg. En de ene keer valt het positief uit en de andere keer valt het negatief uit. Maar het doet iets mee. Daar terug ben je misschien wel een dag, maar je kan er terug verlenen. Dus het heeft een grote impact. En als hij daar gewoon een 3 of jaar of een 4 shield hier en een dag daarna weer in geweest weer, dan komt ze toch in de oor gemoed in de rest van het kampioenschap. Dus ja. Dat is waar het voor de rest het er heel goed ziet. En vorig hier moest er echt nog winnen. En de is toch wat ze in hier beprakkeerd hebben. Hoe moet het beter. En ja, dan is dit een heel verrassend hier voor hun. Wat beloofd wordt voor Takemier. Ja, en Klaas Westerdijk die doet het natuurlijk heel goed. En die is ik nog wat wisselvallig. Maar dat heb ik met de leeftijd te maken en het ervaringsniveau. Ja. Maar het zit voor de toekomst echt een hele geweldige skippers om te komen. Nou, wat ik zelf wel opmerkelijk vond is dat een Auke de Groot gewoon 2 titels pakt. Achter hem waar ik nog. Ja. Nou goed, dat kan je al niet meer een starter noemen, maar die heeft al een hele bult ervaring. Maar die had ik wel zoveel ervaring. Als hij een mooie start maakt, dan maakt hij de wedstrijd heel solide oude. Dat het er eerst in, ja. Een soort verschillende winners hebben we zien. Een proteststrijd hebben we zien. Waar ik constateert dat de nummers 1 en 2 en 3 alle keer in het klassement een protte punten scoort ha. Gemiddeld hege aantal, want heel vaak in het verliezen in de kampioen vol de minder punten. Dat jouwt misschien ook wel hoor. Dat alles dichter binnen kwam is en dat het dus spannender wordt. Hè? Ja, ik kan het heel goed zien. Ze hebben allereerst een punt of 14 als slechte wedstrijd staan. En ik kan me nog wel herinneren dat wij met 18 of 19 punten, 24 punten kampioen worden. Nou, dat kan je daar wel vieren. Dat haast nou naar de eerste week. Ja, precies. Ja. Als vroeger 20, 24 punten hier in de eerste week, dan was het kansloos. Maar dat is nou helemaal niet meer zo. Nee, nou doet het nog helemaal mee. Ja, het verschoot alle keer. Maar ja, goed, dat is de bedoeling. Ik wil graag de skippen heel dicht bij elkaar hebben. Dan krijg je van dit type wedstrijd. Ja, dat is, dus dat we het doel naar we streven, naar de skers zijn. En dat is aardig lukt. Nou, dat belooft wat voor Takemier. Maar we zullen nou vanzelfs nog even naar de festiviteiten van dit hier. Het starteiland, waar het winnende scootje, het scootje van Grauw, al onder de wal leidt. Waar een pale publiek omheen staat. En daar willen ze nou vanzelfs heel graag iedereen even
feliciteren, even een voesje, even bijpraten. Want ik denk echt dat op een wal de spanning om te snijden west is. Ja, dit is voor die bemanning. Aan de ene kant heel prachtig. Maar dan moest ik onmiddellijk omschakelen. Dat hier ik altijd nog wel wat werk van. Om vanuit dat wedstrijd gebeuren waar je, waarbij maar één of twee dingen belangrijk binnen. En dan komt er één keer aan de wal en dan ruimt het meisje. En daar moest oorlel even aandacht voor hebben. En dan zit nog zijn die wedstrijdmodus. Ik vond dat altijd een heel moeilijk stukje. Als je dan 4 minuten luistert, dan begint het wat te ontspannen. Dan begint het leuk te worden. Maar dit is die schakeling van wedstrijd naar dit. Ja, dat vond ik altijd heel lastig. Ik had het idee dat Douwe daar wat makkelijker mee omgekend is. Maar Nou ja, hij had een Peker Oefen niet kent. ja, daarom. Hij is een ervaringsdeskundige starig gewoon. Dus dat komt helemaal goed. Maar goed, dit jouwt toch wel even wat meer kleur rond het hele verhaal. En ik vind dat deze manier van huldiging, maar het publiek erbij is natuurlijk een hele goede wending geweest. Nou, het iedereen er wat aan. En voor de meesten en voor het publiek is het echt een mooie afsluiter van zijn kampioensreeks. Wij laten jou dus nog even een heerlijk geniertje van de beelden hier op de Snitsermar, hier op het starteiland. Mocht er nog meer nice uitkomen, en dat zal ongetwijfeld met interviews etcetera, volg je dan vooral uw site omroepfriesland.nl/scootjesielen. Alle laatste nijperteren, interviews met kampioenen binnen daar straks zo gauw mogelijk te vinden. Wij laten jou nog even een geniertje lekker aankijken van dit SKS kampioenschap. Mijn naam is Freek Wijma. Together mij Elke Dijkstra mocht ik jou van commentaar verzien. En wij zijn heel wies met uw skipper Douwe Visser die u bijstaan woe. Vooral op deze laatste dag. Sjoch nog even lekker naar de beelden. Wat mij onbelangrijk, wat u zo onbelangrijk. Graag ont een oren keer.